Ja, goedemiddag allemaal. Welkom in Venray. Welkom bij Koningsdag. En dan Koningsdag net even wat anders. Net even wat anders moet ik zeggen. Want we kunnen helaas geen kindermarkt doen. We kunnen geen knutselmiddag doen. Geen ontvangst gedecoreerde. Maar we hebben er wat op gevonden. Aan tafel bij mij zit Leon. Leon presenteert samen met mij het programma. En Leon, wat gaan we nog meer doen vanmiddag? Nou, we gaan, Gerda, dankjewel, welkom trouwens ook, jij. Hè? Nou, we gaan een leuke quiz doen voor de kinderen. We hebben voor mensen die mee willen doen, kleine tip alvast. Mensen, pak een laptop erbij, want daar werkt straks het quizprogramma veel beter weer zo in de telefoon. Dus dat zou ik dan wel even als advies willen meegeven. We hebben nog de uitslag van de kleurwedstrijd. We hebben ook een etalagewedstrijd gehad en daar worden winnaars van bekendgemaakt. We hebben hele leuke gasten die hier vandaag komen. Gedecoreerde van 30 jaar geleden en ook van een aantal jaar geleden. We gaan kijken hoe die dat hebben beleefd. En we gaan Koningsdag net even anders doen als dat we wat gewend zijn. Maar toch op een leuke manier, denk ik. Het weer werkt al fantastisch mee. Het dorp begint weer te leven. Hè? De terrassen zijn in volle aanbouw. Dus, je wordt er gewoon blij van als je buiten bent. Je wordt er heel vrolijk van. En dan die mooie vlag in Venray. Dus mooi om te zien dit. Aan tafel bij ons uiteraard als eerste gast onze burgemeester, de heer Wienans. Goedemiddag, welkom. Goedemiddag, hoi. Ik zat toen straks te bedenken, een Koningsdag zoals we dat in Venray gewend zijn, die heeft u nog niet meegemaakt. Nee, ik heb wel prachtige verhalen gehoord, dus ik zie eigenlijk wel heel erg uit naar het volgend jaar. Maar wat ook wel heel bijzonder is om te zien hoe snel jullie improviseren. En eigenlijk er dan toch maar weer iets op verzinnen om er iets leuks, iets passends voor te maken. Iets wat toch verbinding uitstraalt en ja, hulde daarvoor. Dankjewel, maar dat is het natuurlijk ook. Hè. Ik bedoel, velen zeggen tegen mij, maar komt er nog wel een Koningsdag? En dan zeg ik, ja tuurlijk, dat gaan we doen met z'n allen. Maar alleen nu even anders. Ja. U heeft ook nog nooit de ontvangst gedecoreerde meegemaakt. Geen kindermarkt. Nee. Wat weet u daarvan? Ja, nou, ik weet de kindermarkt, dat het al heel erg vroeg begint, dat mensen knokken voor een plekje en dat het één grote bruisende happening is. Geweldig. Dus daar verheug ik me ook op om daar volgend jaar in mee te struinen. Ja, en de ontvangst van de gedecoreerde, wat we natuurlijk wel hebben meegemaakt, en daar hebben we wel een stap meegemaakt, dat is de koninklijke onderscheidingen. Zoals we het gisteren gedaan hebben, was weer een stap vooruit. Vorig jaar was het helemaal digitaal. Was ook leuk hoor. Was ook leuk. Zeker, ja. Ja. Daar heb ik heel van genoten. Ja, jullie hebben een klein onderrondje, maar Ja. waarom is dit zo grappig? Want ik denk dat mensen nu zitten te kijken.
mensen die ziek zijn geworden, maar ook mensen die zijn overleden. Ja, verschrikkelijk. En ook dat het inderdaad zo lang heeft geduurd. Ja, we kijken natuurlijk nu vooruit, houden ons vast aan wat komen gaat na de vaccinatie. Maar we zijn er nog niet uit. En dat is toch, ja, dat blijft ons allemaal wel bezighouden. Dus het is denk ik een goede stap dat de terrassen wel open mogen met hele strakke afspraken. We hebben goede gesprekken ook met de horeca gehad dat ze zich daar ook van bewust zijn en zich ook daaraan willen houden. En dan denk ik zelfs dat het ook een deel van de oplossing is, want mensen willen toch naar buiten. En als mensen daar de pijn niet... Ja. Ik wil u een hele fijne Koningsdag wensen. Dankjewel. Dank dat u hier was. Dankjewel. En we zien elkaar sowieso op 4 mei weer. Ja, zeker gaan. Dus, want dan gaan we weer kransen leggen, want dat is de herdenking, Ook zeer belangrijk om dat ook bij te zeer houden. belangrijk. Zeker. Blijven vieren en blijven herdenken. Ja. 2 dingen die belangrijk zijn. Zeker. Dank u wel. Dankjewel. Leon, Leon. dag nog. Dankjewel. We gaan naar jou. Ja, we gaan kijken naar een filmpje. We hebben hier nog een aantal filmpjes uit het verleden, het roemruchte verleden van Koningsdag in Venray. En ik wil eens even vragen om even mee te gaan kijken naar leuke beelden uit het verleden. Ja, het is een hele tijd geleden. Is dit het wel? Dit is in Venray. Geen geluid. En we zien hier de ontvangsten die hier zijn van de koninklijke familie. Die hier toch een aantal keren, ja, ik mag er niet te veel over vertellen, maar misschien komen er nog quizvragen over. Dus ik kan er niet heel veel over vertellen. Weet u wie deze koningin is? Dit is Wilhelmina. Ja, dat is Wilhelmina, ja. Zij was ook in Venray aanwezig. Ja. En dit is een hele jonge Bernard nog. Ja. Volgens mij was dat in 1947. Ja. Oh. En we hebben de koninklijke familie hier vaak genoeg gehad. Zelfs nog in een zeer formele opstelling, maar daar komen we dadelijk nog even op terug. En Geweldig. ja, dus leuke beelden. Oh, kijk. Ja, je ziet er Juliana, de zangers natuurlijk die hier aanwezig zijn. Ik zie dat u verder mag. Meneer de burgemeester, tot ziens. Ja, prachtig verlichte markt hier in Venray waar natuurlijk de Koningsdag werd gevierd. En waar iedereen langskwam om dat samen te vieren. De traditionele verenigingen waren natuurlijk ook al aanwezig toen in de tijd al en nu nog steeds. En het bordes werd volledig gebruikt om een ontvangst te doen van de koninklijke familie, maar ook gewoon te vieren van de intocht. Gewoon op het plein, gewoon een hippies Ja, hippies toernooi. toernooi. Hè? Het kon toen allemaal nog. Ja. Wat prachtig om te zien. Die oude beelden die mooi zijn en die we moeten koesteren. Want alleen je vraagt je dan af, waar komen deze beelden vandaan? Hè? Waar houden ze dit soort beelden? Waar liggen die dan? Hè? Ja. Daar moeten we straks eens even Daar moeten we over misschien hebben. eens even Daar over moeten hebben. Dat we straks daar eens even over over hebben waar die nou allemaal praten, want het is zijn. toch een sieraad om dit te houden. Het lijkt wel een soort zeskamp. wat Ja, die ook in de doen. dorpen is dit. Ja. Erg leuk. Ook de kleding van de kinderen. Korte broekje met van die grote de bruine zwarte schoenen eronder. Wat is de tijd veranderd? Dit Nou, is hier nog zit de klokkenluier op de achtergrond. hè? Ja, dat klopt. Ja. En u ziet nog niet de blokkendoos van de Intertoys erop. Ja, de versierd. Nou, dit is echt wel nostalgie van mij. Ik ben een jaren 70 kind, maar ik moest de fiets ook altijd met crêpepapier versieren en door de straat heen. En als het dan regende, Dan liep de hele straat vol kleur. Prachtige foto's. ja, dit is ook zo'n foto. Dat denk ik, ja, Ja, er zal een verhaal achter zitten. daar neem moet ik iets aan. achter zitten. Koningin Juliana toen de tijd nog. In Venray. Ik vraag me dan altijd af, wie zijn die kinderen? Ja, als je jezelf Zou ik ze- herkent, is het ja. misschien wel leuk om even Hoe zouden ze Klein dat zelf berichtje eruit. herkennen? Dit is volgens mij de opening van een gebouw hier in Venray. Ja, en aan de vloer kan ik het wel zien, maar ik weet dat er een vraag straks over komt. Dus ik kan hem denk ik niet te veel vertellen. Maar gaan we niet verder op in. Goed, Gerda. Ja, dankjewel. We hebben een nieuwe gast aan tafel. Goedemiddag. Paul van Meegeren, archivaris.
En wij hadden het er van de week samen over, een archivaris. Ja, ik dacht een stoffig magazijn ergens onderweg gedrukt in het gemeentehuis in donkere gangetjes. Maar zo zal het er echt niet uitzien, toch? Altijd mondkapjes op. Ja, mondkapjes altijd op voor het stof, mondkapjes dacht ik op. al. Die man moet wel gewend zijn aan mond en stof. Zo. Die dagen liggen al heel ver achter ons. Is het wel ooit zo geweest? Nou, ik ben nog wel eens een keer in een archief in Duitsland geweest, waarvan ik echt dacht, ja, dat is nou het klassieke beeld van waar het stof echt je tegemoet kwam. Maar in Nederland is het archiefwezen zo goed georganiseerd dat stof is echt uit de depots verbannen. Daar waken we echt heel goed voor. Maar wel handschoentjes, hè? Ja, als het om hele gevoelige documenten gaat, dan zijn handschoentjes inderdaad wel eens noodzakelijk. Want we hebben inderdaad soms heel oud materiaal. Ik noem maar wat, een oorkonde uit de middeleeuwen. Ja, Dan spreek je zo rond 1300, 1400. Ja, dan Die liggen er nog? Ja, die liggen er nog. Zijn die ook te bezichtigen? Of van... Ja, dat doen we eigenlijk met hele grote uitzondering, juist vanwege die kwetsbaarheid. En dan, als ze dan naar boven komen en we moeten bladeren omslaan, dan worden er wel handschoentjes bij gebruikt. Maar wij maken ook gebruik van alle mogelijkheden die de tijd ons biedt. Dus heel veel materiaal hebben we gedigitaliseerd. En daar komen de originele gewoon feitelijk helemaal niet meer het depot uit. Die blijven dan wel liggen. Ik heb ook nog eens een keer bij jullie de allereerste Peel en Maas Ja, dat klopt. gezien. Dat was ook met handschoenen. Ja, dat Je was werd met die is ook handschoenen heel kwetsbaar. Ja. Want dat is kranten, daar werd houtpulp voor gebruikt. Ja, nou, dat is niet het beste kwaliteit. Dus als je die in handen houdt en je hebt hem zo doorgescheurd. Dus daar zijn we ook wel heel voorzichtig mee, inderdaad. Want dat is toch heel bijzonder van Venray, Peel en Maas. Wat doet een archivaris nou zo? Noem eens een dag op waarin jij zegt van, nou dat is toch zo Ik sta gemiddelde op en ik dag. kom in het gemeentehuis en dan... Nou ja, het eerste dat ik kijk in mijn mailbox is kijken welke vragen er allemaal zijn. En dat is soms heel uiteenlopend. Mensen vragen van, ik heb een oud pand en ik wil heel graag kijken wat de originele bouwvergunning van dat pand is. Zodat ik misschien nog in de oorspronkelijke staat kan herstellen. Zo hebben we vaak met architecten bijvoorbeeld contact. We hadden de laatste mevrouw die al generaties lang uit Venray verdwenen is, familie Jenskes uit Oostrum. En die wilde heel graag eens weten over het ouderlijk huis dat er nog staat aan de Stationsweg en de geschiedenis daaromheen. En er zijn ook best wel mensen, nu is het wat lastiger omdat mensen voorlopig nog niet in de studiezaal op onderzoek uit mogen, maar het gaat daar natuurlijk weer veranderen, die gewoon iets willen weten over de geschiedenis van Venray, de geschiedenis van een vereniging, het dorp, IJsselstein, staatsbetaling, jubileum, en dan hebben wij de bronnen om onderzoek te kunnen doen. Oh, fijn. Ja, er zijn natuurlijk prachtige, honderdduizenden objecten, denk ik, daar in het maar. Ja, dat is eindeloos. Ja, dat geloof ik ook. Maar we hadden al van tevoren gevraagd om eventjes wat kleine voorbeeldjes mee te nemen. Ja. En die sprong er bij mij heel erg uit, straks ook in het filmpje. Misschien kunt u daar even iets wat over uitleggen. Dat is, kijk, dat is wel grappig. Bij elk koninklijk bezoek is de koningin wel weggegaan met een Venrays product. Koningin Juliana kreeg in 1950... een krentenmik cadeau en de proemetaartjes, dat was ook een Venrayse specialiteit. Ik denk die werden bij bekende lunchroom Verheugen geserveerd. Die heeft de koningin ook in de koffer meegekregen. En we zagen er al de beelden van juni 68 is de koningin hier geweest, om hier tegenover. Toen was de Schouwburg, of eigenlijk het cultureel centrum heette het toen, was klaar. Het was al 2 jaar in gebruik, maar dat werd toen officieel geopend en kreeg ook de naam de Bijenkurf. En toen is koningin Juliana hier geweest. En dat is een geweldige ontvangst geweest, schoolkinderen, iedereen trok erop uit. En natuurlijk kreeg de koningin ook wederom een geschenk, in dit geval Venrayse streekproducten. En het kwam goed uit, het aspergeseizoen was net volgens mij afgelopen, maar de asperges zijn goed vertegenwoordigd. En daarnaast begrijp ik appelen en peren, die bloemkool vind ik zelf ook erg bijzonder. Dat lijkt me ook een traditioneel. Wij waren ook wel verrast door de opmaak. Wij vonden die asperge, daar vond ik in ieder geval, misschien is dat mijn, maar ik vond hem heel bizar hangen. Ik zag ook nog een andere foto, dat viel me echt wel heel erg op, hoe de tijdgeest veranderd is. Dat is de foto met onze destijds koningin Juliana. En
Deze foto Ja, die zegt vind wel, ik- de tijdgeest is toch wel enorm veranderd. Ja, precies. Is ook een van mijn lievelingsfoto's als het gaat om koninklijke bezoeken. Dat is in 1950. Is ook een bezoek met een heel verhaal eromheen, want de koningin was door omstandigheden veel te laat. Het was ook een hele koude aprilmaand, dus al die schoolkinderen zaten maar te wachten tot de koningin kwam. Nou, om 7 uur arriveerde ze eindelijk en dan krijg je natuurlijk ontvangst op het raadhuis. En daar zijn natuurlijk alle genodigden. En er staat ook heel mooi in de Pilema's. En daarna trok de koningin zich even terug en vond ze het heel prettig dat ze een sigaretje kon roken. Dat zou tegenwoordig natuurlijk met de Rijksvoorlichtingsdienst absoluut Nee, niet ja, je ziet het kunnen. misschien niet goed in beeld, maar ze roken echt een sigaretje Ja. in. Ik weet niet of je er ook in kan zoomen vanuit Ja. de camera. Hij zit ook in het Hier filmpje zit haar straks. hand. Ja. Ze is Ja. echt geïnteresseerd Kijk, aan het luisteren met een lekkere Ja. En dat zie je sigaretje. echt met een sigaretje staan. Ja, echt. Ook toen kreeg de koningin wederom een cadeau mee, behalve dan iets dat consumeren was. Heeft ze toen ook 2 poppen meegekregen, toch wel bijzonder, met in Venraysche klederdracht. Die waren gemaakt door dames uit Oerlo en Leun, als ik me niet vergis. Dus die zitten ook nog ergens in de collectie van het Koninklijk Huis. 2 poppen in typisch Venraysche klederdracht dan ben ik van wel dat benieuwd moment. wat het is. Ja. Daar hebben we ook nog een foto van. Oh, daar Ja, is die wel heb ik een nou foto. niet bij, Oh nee, maar maar die dan ben is ik wel er wel. benieuwd De volgende keer, ja. klederdracht. Ja. Klederdracht is. Maar Nou, ik weet dat de koningin vroeger echt inderdaad altijd een pakje sigaretten in de tas had. En een rolletje pepermunt. Maar dat moest altijd uit het zicht eigenlijk. Ja, uit het hè? zicht. Uit Ook het een zicht, pepermunt. ja. Mijn man heeft met haar gevlogen. Die heeft ze jaren op de koninklijke helikopter gevlogen. Ja. En dat zat ze achterin en dan zei ze altijd... Jan, wil je een pepermuntje? Ja, ik hoop niet dat ze gerookt heeft achterin. Nee. Maar ik bedoel, er was peper. En dat zei Jan Ja. ook. En er zat ook wel een pakje sigaretten Ja. achterin in de tas. Ja. Ja, we zien er nog meer leuke foto's. Misschien... Ja, deze is ook nog gemaakt, want dat was ook in het... dat was wel grappig, want in het geschenk dat mee zat, zaten ook 2 LP's. En 1 LP was van zangertjes van zangers van Sint-Frans. Ja. En de andere was van Euterpe. Dus die zijn ook toen meegegaan naar Paleis Soestdijk. En de zangers hebben ook opgetreden in de Schouwburg voor de koningin. Samen nog volgens mij met een koor van het gymnasium van de paters, toen al Bosveld, van de paters Franciscanen inderdaad. Oké. Dus die hebben ook daar hun... En er werd nog een speciale LP toen ook nog overhandigd aan de koningin van waar Venraysche verhalen in waren opgenomen. Venray van Horen Zeggen heet. Die hebben wij ook nog altijd Oh, Van in het Horen archief Zeggen, ja, zitten. ja. Het is een hele bekende LP, Ja. hebben heel veel mensen ook nog wel thuis waarschijnlijk nog ergens in ook. in Van collecties, Huren zeggen. Van Ja, Huren Zeggen. ja, ik heb hem ook Ja. gevonden. Heb je ooit zelf iemand van het Koninklijk Huis mogen ontmoeten? Nee, ik heb wel met Prinsjesdag wel eens in de menigte gestaan om Hare Majesteit dan toe te wuiven. Dat was toen de koningin Beatrix op weg voor de opening van het parlementaire jaar, maar niet in eigen persoon. Nee. Want ja, de laatste keer dat iemand hier was... Ja, dat is toch dat is Ja, een dat is al beetje een aantal treurig. jaren geleden. Want we hadden net over bezoek van Juliana in 68. Dat is eigenlijk de laatste keer dat het staatshoofd echt in Venray aanwezig was en ook publiek erbij was. Hè. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima zijn hier nog wel geweest, bijvoorbeeld, maar dat was op de basis de Peel in 2013. Ja. Daar was natuurlijk verder geen publiek bij. En prinses Maxima, toen nog prinses Maxima, is volgens mij in 2010 in Venray geweest bij de Kemphaan, waar toen een Homestart-project Ja, vrijwilligersorganisatie, ja. precies, in het zonnetje werd gezet. Dus persoonlijk vind ik wel het tijd dat het weer tijd is voor een koninklijk bezoek. Lijkt me goed. Maar als ze dan hier is, dan ben jij niet degene die dan achter de burgemeester meehuppelt om toch als archivaris even kennis te maken? Nou, mijn voorganger heeft toen in 68 Juliana hier kwam, de koningin even rond mogen leiden met een expositie met bijzondere documenten uit het Venrays archief. Dus als de koning en de koningin weer komen, dan is misschien die rol voor mij dan weggelegd om bijzondere dingen, ook bijzondere foto's te laten zien die wij in onze collectie hebben. Nou, ik weet dat burgemeester Wienans heeft mij beloofd dat in de periode dat ik nog voorzitter van het Oranje-comité ben, hij ervoor zal zorgen dat ik de koning ontmoet. En dan zou ik zeggen, moet je Paul ook even meebrengen. Oké, nou dat vind ik een prima idee. Ja. En wij was dat deel van het programma. Dan vullen we dat samen wel even in. Ja. Nou, Ja. fijn. Als ik zo als leek een keer naar het archief zou willen, hoe kan ik dat aanpakken? Dat is als alles weer normaal is. Ja, als alles even- weer normaal is. Ik snap zeg er dat even het bij. kijkers zijn. Nou, wij zitten gewoon in het publiekshal van het gemeentehuis, tegenover de receptie. En op dinsdag en donderdag is vrij entree. Dus loop binnen en als je op zoek bent naar een foto of iets rondom je geschiedenis van je wijk, buurt of familie.
wij proberen het voor je uit te zoeken en helpen. Nou, Weg- fijn. Uh, Lijkt me leuk om een keer langs te komen. Ja, hier zit een enthousiaste mensenmaatschappij-docent, dus geschiedenis. nou, nee, dat interesseert mij hoort nog. erbij. Daar doen we graag aan meewerken. Ja, fijn. Leuk voor de leuke informatie. En fijn dat wij een beetje een inkijk hebben gekregen wat een archivaris nu eindelijk doet. Want we hadden echt een heel ander beeld Ja, erbij. ja. Oké. En zo'n stoffig beeld. Ja, hadden ja, wij, nee, zoiets, dat- Ik hoop dat ik dat ook binnen wegneem. Ja, nee, dat Zeker, heb je absoluut dat weggenomen, weggenomen, heel absoluut. Prima. Dus Paul, dankjewel. Leuk dat je er Dankjewel, het was was. leuk om hier aan tafel Heel te mogen kort, zitten. wat ga je vandaag Ja. op Koningsdag doen? Ja, ik ga dadelijk eens even wandelen. Even, ja, de terrassen zijn natuurlijk niet open, maar toch een heel klein beetje vleugje mee pikken van Koningsdag, zoals het nu nog is. Oké, inderdaad. nou. Het zonnetje werkt mee. Dat zo is dat. Hey, Ja. Veel plezier vandaag. Dankjewel. En wij Jullie ook. gaan naar een groep zangers. Ik zie ze al klaarstaan aan de rechterkant van ons. En ik heb er heel lang op geoefend, want ik ben echt geen Venraynaren, want dat komt-ie. weet iedereen. Nou, Wee. wij. Ik krijg het, dat laatste krijg ik er niet goed uit, maar het komt toch, het komt. Nou, ga je ook zeggen wat ze zingen dan? Zal ik het dan gewoon maar even zeggen. Doe Dit is jij No maar. Way en zij gaan zingen G ziet het dorp. Mannen, succes. Jongens, je moet even opnieuw beginnen. Je ziet harder instarten, want we missen het begin van de muziekgeluid, van de muziek. Helaas. Gij ziet het dorp, gij ziet waar wij verstaan. Gij ziet ons overal in vergegaan. Rooi is het dorp waar ik geboren ben. Ik houd van nou, gij geeft mij goeie zin. Staat ik staat als een gat in het land, de toren zo hoog, mis de wolken de koud. Kathedraal in de parel der piel, het is verhoor mijn hart verviel. Ik zie de dorp, gij ziet waar wij verstaan. Gij ziet ons overal in vergegaan. Mooi is het dorp waar ik geboren ben. Ik houd van nou, gij geeft mij goeie zin. Als hij op de gele zand aan de bossen zo groen, heb ik mijn hart verpand. Water stroomde een beek in de wei, wie land van schub en hei. Gij ziet de dorp, gij ziet waar wij verstaan. Gij ziet ons overal in vergegaan. Mooi is het dorp waar ik geboren ben. Ik hou van ook, ik heb mij goeie zin.
Dankjewel, fantastisch. En het Graag applausje, gedaan. het is niet groot, maar we mogen niet met zoveel zitten. Hè? Dat weten jullie, dat mag gewoon niet. Maar we zien jullie straks nog een keer terug, gezellig. Nou, Oké, tot straks. Ja, en wij, dames en heren thuis, wij gaan naar de uitreiking van de prijs van de etalagewedstrijd. Want afgelopen vrijdag hebben we met een deel van het Oranje Comité de etalages gejureerd. In het dorp, mooi opgenomen door Antoon. En we zijn bij alle etalages die ook maar iets oranje hebben, zijn we gaan kijken. En dat doen we heel kritisch hoor. Het moet wel echt oranje zijn. Het moet echt met Koninklijk Huis te maken hebben. Het moet vrolijk zijn, want dat is belangrijk. En u ziet het, een boompje met sinaasappeltjes. De bakker had een hoekje gemaakt. We gaan zelfs nog even binnen gaan kijken bij de bakker. Om hoe het eruit ziet. En zo lopen we dan met een paar mensen door het hele dorp. Samen met de redacteur van Peel en Maas. Want het is tenslotte de Peel en Maas wisseltrofee die daarvoor uitgereikt gaat worden. En diegene waarvan de etalage is die hem zo mooi gemaakt heeft, die mag hem dan ook een jaar houden. Bij de prijs hoort een oorkonde die ze in de etalage kunnen zetten. U ziet, Rijn die heeft die al vast, die oorkonde. Die moet alleen nog ingevuld worden. En op een gegeven moment, toen wisten we het. Dit is de mooiste. Ik moet alleen nog even uitleggen wat er gebeurd is. Ja, u zag een stukje van het jurering van de etalagewedstrijd. Een deel van het Oranje Comité doet dat elk jaar. En de winnaar dit jaar was Chocolaterie Rousseau. En ze waren er ontzettend blij mee. En het was ook gewoon de mooiste, vrolijkste oranje etalage van het hele dorp. Dus ik zou zeggen, winkeliers en andere ondernemers in het centrum, probeer volgend jaar ook eens lekker mee te doen. Wij gaan door naar Leon. En ik ga naar Leon toe, gezellig. Ja, dankjewel. Ja, de etalagewedstrijd gewonnen dus de Rousseau in beeld. Prachtig. Komt trouwens even in het dorp, kun je prachtig genieten. Ik kom even voorbij Je mag gelopen. even voorbij, dat hoort er ook even bij. Ja, we hebben natuurlijk een quiz en daarvoor hebben we natuurlijk een aantal voorwaarden nodig om aan die quiz mee te kunnen doen. En daarom wil ik u alle vragen, als u mee zou willen doen, pak dan uw laptop en gaat u naar uw internet zoekmachine en ga dan op quiz met quiz.rph enterprise met een s.nl. En vandaag kunt u dan inloggen op het scherm en mag u uw e-mailadres invullen en uw deelnamenaam of uw naam waar u mee zou willen doen met deze quiz. Dus gaat u naar quiz, Q-U-I-Z, vergeet die punt niet, RPH Enterprise, en Enterprise is met SE op het einde.nl. Wat gaan wij vandaag doen? Ik zal het dadelijk, in beeld staat ook nog wat er allemaal aan de hand is, hoe u moet inloggen. Dus het staat op het scherm, komt het allemaal uitgelegd van uw laptop waar u op meespeelt. Een kleine voorkeur heeft een laptop in plaats van een device, want dat werkt namelijk altijd wel een beetje beter en stabieler dan andere devices. Dus dat willen we doen. Wat hebben wij vandaag, Gerda? We hebben 3 rondes van 12 vragen en die zijn, hoe kan het ook anders? Koningsdag gerelateerd, maar niet alleen breed Koningsdag, maar vooral ook op het Venraayse Koningsdag. Ja, het is een combinatie van alles, hè? Want het is Koningsdag in Venray. Het is en blijft Koningsdag. Zo is dat. En als je dit dan ziet en je kijkt hier achter mij, misschien kunnen de kijkers het ook een beetje achter ons zien. Hoe zonnig het plein, hoe mooi zou, ik durf bijna niet hardop te zeggen, de kindermarkt alle activiteiten, hoe mooi zouden die vandaag uitkomen op dit zonovergoten pleinen hier in Venray? Ja, dat zou tientallen jaren heeft dat vol gezeten. En dat bleef tot 's avonds laat. En nou opeens, vorig jaar niks.
Nee, En dit toen jaar. dachten we, het is maar 1 jaar. Maar laten we afspreken dit het laatste jaar Dit is is. het laatste jaar, hè, vind ik ook. Ja, nou Ja. nog één keer voor de mensen die nog mee willen doen, want dan gaan we zo dadelijk starten met de inloggen in die quiz. Dat doet u als volgt. U gaat uw laptop, gaat u naar internet, provider of zoekmachine. Dan gaat u naar quiz, QUIZ.rph, enterprise met een S op het einde, dus SE op het einde, dus niet met een C, maar SE op het einde. .nl. Daar voert u uw e-mailadres in en uw naam waarmee u mee wilt spelen. Dat mag ludiek zijn, dat mag ook, maar dan weten u tenminste terug te vinden. En dan denk ik, kijk even naar de grote quizmaster Robert Paul, die zit hier tegenover mij. Zijn wij zover om te starten? Of denk je, we moeten nog even een geduldje pakken of een momentje pakken? Ik denk dat ze nu al... Ja? Nou, we hebben Ja. het oké. Dus dames en heren, jongens en meisjes, zijn jullie er klaar voor? We gaan beginnen met de net even anders Koningsdag quiz 2021. En ik wil graag aan jou de eer geven als voorzitter van het prachtige organiserende Oranje Comité om de eerste vraag te stellen. Nou, dan komt hij dan. Vraag 1. Op welk instrument speelde Karel Kraaienhof tijdens het huwelijk van Willem-Alexander en Maxima? Het zijn meer keuzevragen. U heeft een keuze uit A, de bandoneon, B, de charango, C, de cabasa of D, de accordeon. Nou, het is een redelijke vraag om meteen om te beginnen, toch? Ja, Dat is ja. pittig. Ja, je moet het wel gezien hebben, anders weet je het niet. Ja, dan weet je het niet. Nee, dat lijkt me ook een beetje lastig. Dan gaan we door naar vraag 2, denk ik, voor Ja, dan mag jij de die doen. quiz. Hoe heten de dochters van Willem-Alexander en Maxima? Hoe heten de dochters? Ik kan wel als tip geven, het zijn er 3. Dus dat is Ja. al een tipje vooraf. Is het A, Amalia, Eloïse, Aurora? Is het B, Ariel, Ariana en Amalia? Is het C, Amalia, Alexia en Ariane? Of is het antwoord D, Ariane, Alexia en Catharina? Dus hoe heten de dochters van Willem-Alexander? De antwoorden staan in beeld, dus kijkt u even goed naar. En Het zijn wel veel aatjes. ja, daarom hebben ze ook die nummerplaten met AA, denk ik. Hè? Ja, denk Nee, het. dat zal- Nee, dat zijn er maar 2. dat zal er Dat niet zijn er zijn. maar 2. Nee, het zijn veel aatjes, ja. Ja, ja, Nou ja. Ik vind het wel mooi, veel Het zou wel een aatjes in reden je naam. hebben. Het zou wel vaak een reden Nee, ik heb hebben. dat ook. Ja. Dan gaan we naar vraag 3. Wat is de naam van het ziekenhuis waar de dochters van Willem-Alexander en Maxima zijn geboren? U begrijpt het? In ieder geval allemaal in hetzelfde ziekenhuis. Maar was dat het A. Haga ziekenhuis? Was dat B. het Pronovo ziekenhuis? Was dat C. het Leiden UMC? Of zijn de dames geboren in het D. Erasmus MC? Ja, ze zullen ergens geboren zijn. Ja, ze zijn ergens geboren. Ja, ze zijn ergens geboren. Goed, dan gaan we door naar vraag 4. We bouwen het een beetje op. En dit is een vraag voor de misschien wat iets ervarene kijkers, zeg ik dat netjes? Ja, dat denk ik wel. In welke plaats ligt Paleis Het Loo? Is dat A. Soestdijk, B. Apeldoorn, C. Amsterdam of D. Wassenaar? Dus in welke plaats ligt Paleis Het Loo? Is dat Soestdijk, A. Apeldoorn, B. Amsterdam, C. of Wassenaar, D? Dan gaan wij naar vraag 5. En die luidt: wanneer trouwden prinses Beatrix en prins Klaus? Ja, en dat wordt even in het geheugen gegraven, hè? Want was dat A. 31 januari 1968? Was dat B. 27 april 1967? Of was dat C. 10 augustus 1966? Of D. was het 10 maart 1966? Leef nu wel in de 60 jaren, toch? Ja, het zijn wel allemaal 60 Het zijn jaar. wel 60 jaar. Ja, ja. Ja, dat waren de jaren van de rellen, hè? Ja, dat Ja. hebben we 80 ook nog een keer, maar daar Ja. moeten we allemaal niet over praten. Nee. Gewoon leuke dingen over Koningsdag. We gaan vertellen. verder. Vraag 6. Ja, En om het hoezo leuk, en om het hoezo leuk te leuk. houden gaan we de volgende vraag doen. In welke kerk bevinden zich de koninklijke grafkelders? Is dat in A, in de Nieuwe Kerk in Amsterdam, B, in de Stulpkerk in Lage Vuursche, in de Nieuwe Kerk van Delft is het antwoord C, of antwoord D, de Westerkerk in Amsterdam? Waar bevinden zich de koninklijke grafkelders?
Ja, en dan gaan we naar nog zo'n leuke vraag. Ja, Dat is ook wel heel het is toevallig, hè? Nou, het is allemaal Nou. vrolijk daar. Van welk paleis werd het hoofdgebouw nagenoeg verwoest door een brand in mei 1948? Was dat A, Paleis Noordeinde? Of was dat B, Paleis Soestdijk? Of was het C, Paleis op de Dam? Of Paleis Het Lohe? Dat was dan de D. Ja. Ja, natuurlijk was de Tweede Wereldoorlog hier in Nederland. En toen bleek het dus dat onze koningin Juliana het grootste gedeelte was een ballingschap. Ze werd hier uit Nederland gezet. En de vraag is nu, in welke stad verbleef koningin Juliana het grootste gedeelte van haar ballingschap tijdens de Tweede Wereldoorlog? Was dat A, in Londen, B, in Ottawa, C, in Quebec of D, in Brighton? Dus in welke stad verbleef koningin Juliana het grootste gedeelte van haar ballingschap tijdens de Tweede Wereldoorlog? A, Londen, B, Ottawa, C, Quebec of D, Brighton? En dan gaan wij naar vraag 9 alweer. Want met wie is prinses Margriet getrouwd? Is dat met A, prins Carlos, met B, meester Pieter van Vollenhoven, C, met Jorge Guillermo, dat is altijd zo'n heerlijke lastige naam, hè? Guillermo, ja. Maar de andere is wel makkelijk hoor, meester Gerard Hofmans. Dus met wie is Margriet getrouwd? Die vierde is ook wel een pikante naam in het Koningshuis, toch? Ja, die achternaam die laten ligt we er daar niet zo even- goed. ligt niet zo ligt daar gevoelig. Goed, vraag 10 zit. We zitten al bijna ver over de helft in deze ronde. We zijn de laatste vragen aangekomen van de eerste ronde. En de vraag die volgt is vraag 10. Hoeveel kleinkinderen heeft of had prinses Juliana? Dus hoeveel kleinkinderen heeft of had prinses Juliana? Is dat A, 14, B, 12, C, 16 of D, 11? Hoeveel kleinkinderen had prinses of heeft prinses Juliana? Nou, en dan gaan wij naar een foto kijken. Want ik kijk even of de foto er ook al is. Want dat is wel handig, want dan kunnen we... Ja, anders kan ik moedig vragen wie we zien. Dus we zijn even op zoek naar de foto. En die komt er geheid wel aan, daar twijfelen we niet over. Ik neem aan dat iedereen de vraag toch... Ja, ik vind de vraag toch best wel pittig nog. Jawel, het is niet iets wat je zomaar altijd in de weekend leest of in een story. Er wordt wel meer van je gevraagd. Ja, de foto die gaan we zien. En dat betekent welke prinses zien we hier? Is dit prinses Margriet? Is dit prinses Christina? Is dit prinses Juliana? Of is dit prinses Wilhelmina? Dus wie zien we hier? Margriet, Christina, Juliana of Wilhelmina? Ja, nou dan zijn we toe aan de laatste vraag van de eerste ronde. We hebben Ja. zo gezegd 3 rondes, dus niet getreurd als u nog niet alles wist. Maar er komen nog genoeg kansen om dit op te lossen. Vraag 12, de laatste vraag. En dat is wederom een beeldvraag. Welke voormalige koning is dit? Is dit A, koning Willem I, B, koning Willem II, C, jij raadt hem al, koning Willem III, of is dat D, koning Willem van Oranje, Willem V van Oranje? Wie zou het zijn? Is het A, koning Willem I, koning Willem II, B, koning Willem III, C of Willem van Oranje-Nassau, D? Wat is het goede antwoord? En dat is de laatste vraag van de eerste ronde. Ja. Waar zou die koning Willem IV zitten? Ja, Ja, jij bent geschiedenis, hè? dat ga ik daar even uitleggen. Want Ja, dat is wel, oké, maar dat is wel heel een dingetje, ja. Ja, het is wel een kleine tip voor de mensen als u bezig bent. Niet de quiz afsluiten. Ook niet refreshen en dergelijke. Gewoon de quiz laten staan waar u bent. Want dat voorkomt een heleboel problemen op deelnamebeleid, zal ik maar zeggen. Dus, ik hoor nu van de quizmaster dat er wel op next gedrukt mag worden, want dan komen de nieuwe quizronde vragen voor de volgende ronde, die komen er dan zo meteen aan. En dan gaan wij van deze kant uit eventjes afsluiten. Wij gaan Ik loop even naar weer, die kant jij toe, loopt weer denk naar die kant. ik. Ja, Ja, volgens mij gaan we allebei die kant op gezellig. Dus jij gaat weer een dingen doen, hè? ik ga een filmpje mee Ja. kijken, want we hebben een prachtig filmpje zoals u misschien wel dadelijk even gaat zien. En dat prachtige filmpje gaat over de Koningsdag in het verleden. En u ziet dat de traditionele muziekkorpsen erbij werden gebruikt.
Oh, zo verlang ik terug naar de tap toe. Misschien weet iemand dat nog wel eens op de Grote Markt of nooit. We zien hier in de Schouwburg beelden uit het verleden, mooi in zwart-wit. En hij ziet er toch al anders uit dan dat hij op dit moment uitziet, die Schouwburg, wat er hier een transformatie al heeft gedaan in de afgelopen jaren. We zien hier Prins Claus en toenmalig koningin Beatrix in Venray. In een open wagen werden zij. Dit is trouwens, lieve mensen, het Schouwburgplein met die mooie klimstellages erop, mag ik wel zeggen. Daar kon je vroeger heel hard van afvallen, weet ik nog wel. Het traditionele zeskamp natuurlijk, die altijd gehouden werd. Prachtig ook om te zien. En de man met de snor is burgemeester De Vesch. Dat is ook al lang geleden dat we die in beeld hebben gezien. Met de prachtige keten die trouwens burgemeester Wienans vanmorgen nog steeds op had, zie ik. Dus hij is nog steeds, van die tijd is hij al. En het eerste loket. Ja, de herauten, hè? Ja. Hebben we die nog ergens hier in Verhaag? Zijn ze De op? ontvangst van gedecoreerden worden ze opnieuw gebruikt. Oh, leuk. Dat is Margriet. Ja, dat is Margriet, ja. Prinses Margriet is dat. En dit is in Gijsteren, zie ik. Ja. Dit is bij de Gilde in Gijsteren, bij de kerk. En dit is waar Paul het straks over had, hè, bij de vrijwilligers. Ja. Onze Maxima met toenmalig burgemeester Waals. Jos Waals. Ja, Ja. Jos. Ja. Hij ziet er wel heel vereerd uit, hè? Ja, dat vond je ook geweldig, hè, zoiets. Je ziet er... Onze koningin, die nog nooit samen dus in Venray is geweest met haar man, hè? Dus dan moeten Alleen we... de basis. Ja, alleen op de basis. basis, maar niet in Venray Nee, in zelf. Dus Venray. dan wachten we dan nog op. En zo ziet ons prachtig centrum op dit moment eruit. Ja. Met Bart Lemmen nog. Hier wordt staat, gepraat over glasvezel, denk ik. En de Koningsmarkt is hier natuurlijk in volle gang. En natuurlijk 's middags altijd met de optredens van diverse dansgroepen en al. Wat missen we dat wel. Ja. Oh, het was het mooi weer geweest vandaag. Ik zeg het nog maar een keer. de Het Oud-Hollandse typische spelen. Oud-Hollandse sjoelbakken wat altijd ook plaatsvindt. En Dit was een talentenjacht. ja, en vol mensen op elkaar gepakt. Wat ziet dat vreemd uit met die Ja, foto's hè? als je dat ziet. Ja, en de laatste sfeershots van het plein waar hier op het Henseniusplein zie ik hier toevallig. En natuurlijk de artiesten. De lokale artiesten die een zakcentje moeten bijverdienen op deze Koningsdag. Straten vol. Wauw. Ballonnen, denk ik. En de mascotte van Venray die natuurlijk ook erbij is. Stop met flauw woordgrapjes trouwens. Want... Dit is nog 's morgens bij de markt, bij de kindermarkt. En 's middags de optredens van de diverse bands in en rond Venray. En hopelijk mogen we dit volgend jaar Ah, alsjeblieft. Ja. beleven. Dit is natuurlijk het zaal. Ontvangst van de ontvangst van de gedecoreerden. gedecoreerden. Hè. Daar komt Ja. niet iedereen is daarbij aanwezig. En dit is een leuke foto en dan geef ik graag het woord aan jou, Gerda, want jij hebt 2 gasten aan tafel zitten. Ja, dat klopt. Ik heb 2 gasten aan tafel Hallo. zitten. Goedemiddag, heren. Ja, hartstikke gezellig om Ja. hier te zitten. John Abe en Jens Jansen Ja, is het, hè? helemaal goed. Ja. Jullie zingen bij, nou, wij. Nou, wee. Nou, Bijna wij. goed. Bijna goed, bijna goed. Het komt een keer, hè? Gewoon even Engels denken. No No way. way. No way. Maar daarom zitten jullie niet hier. Want ik heb begrepen, jullie zangcarrières zijn begonnen bij de zangers van Sint-Frans. Nou, bijna goed was bij de zangertjes van Sint-Frans. Of was het toen nog de Ja, toen was het de zangertjes? zangertjes van Ja, Sint-Frans echt toen wij wel. begonnen. Ja? Ja. En wat was dan de leeftijd? De leeftijd was eigenlijk van... we begonnen eigenlijk vroeger van... we zaten op een Franciscenschool en daar werd je eigenlijk geselecteerd van... kun je een beetje zingen, want daar begon het. En toen werden de
de af de beste, maar die redelijk Je konden moest wel een zingen. beetje wijs kunnen Die houden. redelijk konden zingen, die mogen toen bij het zangkoor. Maar er waren er ook jongens die moesten een jaar wachten dat ze weer bij het koor mogen. Want het niveau was echt wel hoog. Want het kwam allemaal van, ja, eigenlijk van de Franse school uit Zuid, Bij Wim Buijs in de klas. Hè. bij Wim Buijs. Oh, maar, Die gaf les, 4e klas, Ja. gelijke school. En dat was ook de oprichter hè, van de Ja. zangers eigenlijk. Hè? Ja, zeker. Ja. maar het was wel van, toen we 7 jaar waren, Ja, wij zaten al in de tweede derde klas. En, derde klas. en toen werd je al geselecteerd van, kun je een beetje zingen, dan mag je bij het zangkoor. Want het niveau was toen tamelijk hoog. Ja. En nou, dan hebben we het geluk gehad dat wij meteen mee mochten doen natuurlijk. Ja. Dus Ja. Dat had ook een bepaalde stijl, hè, wat jullie zongen, hè? Nou ja, we zongen voornamelijk de hoogmis hè, Ja. in de kerk. Ja. Iedere En dan veel zondagochtend. Latijns. Ik moet erom liegen, maar volgens mij was het iedere zondag om 9:15. En flink oefenen en inderdaad in Latijn. En Latijns, ja. Onverstaanbaar voor ons. Hè. Ja. Maar jullie traden niet alleen op in de kerk. Nee, ik wil niet weten hoeveel reisjes wij gehad hebben. Is dat zo? Ja, echt. het ging eigenlijk toen, het was een Puericultoris, dus een wereldwijd organisatie. Die begon eigenlijk allemaal met jongenskoren. Vooral toen in 1900. Het waren allemaal echt, en die hoge stemmetjes, hè? En daar hadden ze liefst jongenskoren, want de dames die mochten in het begin nog niet meedoen. Dat er de christelijk gebeuren. Ja. Zongen alleen de mannen. Dus het is eigenlijk begonnen met allemaal jongenskoren. En toen zijn we eigenlijk, ja, we hadden zo'n niveau. En op een gegeven moment, als je dan een redelijk niveau hebt, dan mocht je ook overal aan meedoen. Dus wij waren met 7, 8 jaar, mochten we al naar Rome, Loreto, wat heb je nog meer? Ja, Italië, Nuoro, Spanje, in Sardinië. Ja. Want ik heb begrepen, jullie zijn ook bij de paus geweest. Ja, dat is wel leuk om dat te noemen. Op dat moment ook eengene die bij ons zingt, dat is René Scheffers. Die zong dan buiten op het plein een bepaald nummer. En van elk land zong een jongen in zijn eigen taal een nummer. En dat ging dan achter elkaar. En ik zelf heb dan een cadeau aan mogen bieden aan de paus. Ja, met de broer van René. Hè. Met een broer van Met René, Frans, ja. Frans Scheffers. Dus ja. Maar dat wordt nou niet meer gedaan. Of wel? Nee, of Nee, dan nou nog- hebben we bedankt voor die bloemen. Ja, Nee. precies. Ja, het is in Nederland komen dan bedankt voor die bloemen. Ja. Ja, precies. Nee, ik weet niet of er nog überhaupt zangkoren heen gaan. Maar dat, wat Johnny zegt, dat Puericultoris, zeg maar, dat was Europees, Ja, als een Europees club. ding En, heeft gehaald, ja. en daarom kregen al die uitzendingen. Würzburg in Duitsland, wat Johnny zei, Rome, 2 keer zelfs. Zeker zelf. Santiago de Compostela in Spanje, 1 ja. keer. Loreto, dus aan Loreto de Adriatische ligt eigenlijk aan Cona, provincie in Italië. En, Ah. we Dus jullie dan- hebben eigenlijk en al als Nuoro kind in heel de veel Sardinië. gezien. Zeker weten we. Ik weet, het eerste reisje met zangers was Nunspeet. We hebben allemaal geweldige herinneringen. Met het tweede reisje was Bad Groent. Dat is een of ander kerkje. Hoe we daar als koor gekomen zijn, weet ik niet meer. We sliepen in de kerk, in de kelder, onder de kerk. Daar sliepen wij met, ik weet niet, man of 30, 40. En dan zongen we dan in die buurt, hè, in dat Hartsgebergte. En daarna was volgens mij 66, de eerste keer gingen we naar Rome. Nee, met 67 de trein. volgens Was mij. het 67? Ja, Met dat de kan. 67, trein. En dan met ja. de trein. Met de trein. Ja, met de trein, 24 uur in de trein. Dus, Oh, dat is wel gezellig met al die jongens. Zeker. Ja, Het was een grote puinhoop natuurlijk. ja dat in wou de ik net trein. zeggen. Dat zal wel... Dus dat was leuk. Hè? Wij gaan wel eens als zoekskapel naar Duitsland. Nou, dat is ook altijd puin op Ja, ja. wat staan met, dat soort, met een hele groep jongens. Maar wel het mooiste was van op een gegeven moment in de 60, 70 waren we eigenlijk toch wel een koor die op hoog niveau zong. Zo, we zongen wel. Dus we werden overal gevraagd. Daarom krijg je tussen 60 en 70 overal die uitnodigingen voor wat je net zegt, Loreto, Nuoro, noem maar op, Dat Rome. jullie zo'n koor op hoog niveau waren, hè? Kwam dat met name door de inzet van Wim Buijs? Absoluut. Wim Buijs Wim was Buijs is echt heel de- belangrijk. De, hoe heet het? De stimulator en als dirigent was hij ook heel perfect. En Ja. hij had de 5e klas lagere school, dus hij stimuleerde ook iedereen in muziek. En
ik weet nog dat ik weet niet hoeveel er van de zangers waren die ook nog blokfluitles hebben gehad van bij Wim Buijs. Oh ja, ach, Dus gewoon om noten te leren lezen. Dus Want het was ik bedoel- echt de volledige... Want lang is het geleden dat Wim Buijs bij de zangers is gestopt. Nog niet eens. dat weet ik niet. Ja. Hij heeft in Hoe ieder geval lang nog is het heel lang meegedraaid. Absoluut. Ja, precies. Ja, ik weet wel dat je echt. Toen was je al behoorlijk op leeftijd, meneer Buijs, dat hij nog bij de Zeker, ja, zangers toen kwam. waren we heel lang weg. Ja, Ja, ja. dat klopt. Dus, maar jullie hebben ook gezongen voor het Koninklijk Huis, althans. Voor Juliana, hè? Juliana. Ja, oh ja, dat was de opening van de Schouwburg hier. De Ja. opening nou direct. Ja, is dat 1968. Maar officieel kwam zij inderdaad. Ja, zij kwam hem openen, ja, ja. officieel. Ze kwam een 1968. cadeau aanbieden voor de opening van de Schouwburg. En ze bracht een... Ja, ik heb het gelezen, want ik wist het niet meer. Ik had er geen actieve herinnering meer Dit is nog aan. een foto daarvan. Maar ik Weet heb jullie dus- welk orkest ervoor zat? Was dat dan van Euterpe? Ja, dat was Euterpe. Was Ja, Euterpe ja, al? natuurlijk. Ik heb Ja, het dat is terug allemaal vanuit... Ja, dat was niet dingen toen de Nee. tijd nog. Nee, was Euterpe. Ik Was heb het terug Euterpe. moeten zoeken in de Pelemaas. Want Euterpe. ik wist eerlijk gezegd ook niet meer wat we gezongen hebben, maar we hebben toen het slavenkoor gezongen. Oké. Ja, Slavenkoor. hè. Ja, Ik- het slavenkoor hebben we Als ik dan denk van bij de opening van de Schouwburg dat we dan een Italiaans moesten zingen van ja, een goed, slavenkoor van Verdi. Op een gegeven moment. dat is een schouwburg. Zou je dat nou nog kunnen? Va pensiero Solali dorate. Dat nummer, dat Oh, weet ik nooit. Lisa met. Dat zit er toch helemaal in? Ja, dat dat zit is er wel in. knap. Ik weet nog, John en ik waren op vakantie een keer in Italië en we waren aan de afwas op de camping. Ah ja, wat Stonden dan? wij bordjes te wassen en Ah, bij klopt. begonnen te zingen. En inderdaad, die hele camping, alle volk kwam nog eens kijken. Ja, Ik doe dat Stond is het af, echt dan nummer meer dan te 50 jaar geleden, ja. 68. 68, Ja, dat, ja. precies. weet ik. in 68 en 67 gingen we eigenlijk naar Rome. Ja, dat kan. Maar dit is inderdaad, Ja. hoe oud waren we Het, toen? 13, 12, 13 jaar. Hè? En wat was toen jullie indruk van koningin Juliana? Of was het toen nog prinses? Nee, toen was ze al koningin. Toen was ze koningin. Was Dat ze was de koningin? koningin. Ja. Julian, ja, ik bedoel, dat is lang weet er niks geleden. van. Ik was 13, Jens was 12. En ja, het hele plein stond hier vol. En ja, het was wel ludiek. Ik bedoel, wij stonden er vooraan bij de opening van de Schouwburg. En op een gegeven moment komt koningin Juliana naar binnen. En toen moesten we gaan beginnen met het slavenkoor. En ik denk van, ja, nou, dat is wel mooi eigenlijk. Nou, een mooie herinnering trouwens. Ja. Maakt indruk. Maar ik moest het terugzien in de Pelemaas. En toen zag ik ook een zusje van Peter, hè. Een goede kameraad van ons, Peter Gerrits, Elsje Gerrits. Die, Oh, ja. die mocht bloemen geven aan... Ja, klopt. ik heb nog met de buurvrouw gevraagd. Heb jij nog verstand van... of weet Is- jij nog iets van? Ja, Is zet dat ze die alles. foto die daarachter staat dan? Elsje, ja, en Toontje Michiels, ja. dat is die foto. Is Ja, dat Elsje en, is- en ja. is dat broer en zus? Nee, Toontje Nee, komt uit nee. Leunen en Elsje is uit Venray. Van Ja, hoe heet de vader een van zusje Peter? van een... Even kijken, zusje van Elsje? een, En Toontje Michiels. Michiels, ja, uit Leunen. Daar hebben we gisteren de hele dag over gehad. Wie zou het dat toch zijn? En dan weet je ook hoe Elsje heette dan? Gerrits. Gerard. Gerrits. Dat was weer een zusje van een vriendin van ons. Oké. En ja, het vader van Elsje was volgens mij een buurtredner of zo. Hè? Dat kreeg Ja. wat muk of zo. Ja. Ja. En zei ze dan ook nog iets tegen jullie, de koningin? Of de koningin? Ik neem aan voor wel. Ik weet Dat weet je niet Ja. meer. Jullie waren waarschijnlijk met hele andere dingen bezig. Ja, natuurlijk. Als Ja. je 13 bent, Ik ken die leeftijd wel. Hè? Ja, daarom hè. als je 13 bent, denk je, hé, was de bier? Ja, was er Dus weer, wat dat betreft, ja, wat krijgen ja. we hiervoor? ja, precies. Nee, Dus, maar het was wel uniek. Ik bedoel, de hele plein stond vol met alle scholen die in Venray zijn. Die stonden op het plein. En ja, het was Ja. gewoon uniek. Dat is weer apart. Ja, Ik zie hier ook nog, want dat zijn jullie ook hè, deze grote groep. ja Met die precies. koffers. Ja, Nee, naast en die daar koffer, bij bij die- dat is dat op Sint-Anna denk ik. De Die Schouwburg rechtse, dat is Sint-Anna. Schouwburgse dan. Ja, Ja, precies. Zeker. en daar hebben jullie ook gezongen, neem ik aan, of Ja, repeteren die jullie middelste daar? foto is zo leuk, want op dat moment gingen we eigenlijk, met z'n allen, dus die ouders hadden ons gebracht, die stonden er vlak in de buurt natuurlijk, hebben nog een nummer gezongen. En toen zijn we met z'n allen naar Rome gegaan, dus wat ik al zei, 24 uur in de trein. Dus was wel lachen. En toen Ah. sliepen we in Rome bij de nonnen, Nonnenklooster, ja. geweldig. nonnenklooster. En toen hebben we het En voor hoe de oud eerste wa- keer, en hoe voor de oud eerste waren keer jullie hebben we toen wijn leren drinken. Tafelwijn. 66, dus 11, 12 jaar. 11, hè? 12 jaar. Ja.
Ja, en dan ga je met z'n allen bij de nonnen slapen. Ja, sliep bij de Ja, nonnen. mooi, En man. één woord heb ik er nog van onthouden. Fiet, was fiet. Ja, fiet. We waren niet snel genoeg, denk ik. Ja, even snel. Liep, liep, liep. Ja, maar ja, Ja, dus... hey, jullie gaan nog een keer zingen voor ons, hè? Ja. Hoe is dat nou voor jullie, die coronatijd? ja, Beroerd, de hè, coronatijd hebben we eigenlijk weinig last van. Nou, laat ik het zo zeggen. We hebben niet samen gerepeteerd, hè. Dat ging niet meer. Dat ging niet meer? We hebben wel een paar begrafenissen gezongen nog. Dus dat Ja, was eigenlijk de enige manier waarom we Dat je nog een nog beetje bij bij elkaar elkaar bent, ja. waren. Ja, en corona is gewoon kloot. Want we zullen met 5 man zien. Maar ja, 1 van ons het helaas vandaag corona, dus daar mag er niet Ja. bij. Je mocht er niet bij zijn. Nee. Nee, dus corona, zie je dat meer terrassen open zien. Dat het Dat allemaal we weer dan een weer beetje langzaam, normaliter wordt. Ja, Dat het weer gaan een kunnen. beetje gezelliger gaat worden. Zo is dat. Dus, ja. Nou, we hebben wel verdomd veel gedaan in die tijd. Want als je redelijk goed was, en Buis had wel gekregen dat wij toch wel een redelijk zanker waren. Dus als wij naar Rome gingen, en dan zit een keer gasten vol met zangertjes. Want vroeger was het hoofdzakelijk, waren het allemaal jongens die Ja, ja. zongen. Want de meisjes die mochten nog niet meedoen in de christelijk gebeuren. Dus er waren allemaal jongens. Dus als je dan Sint-Pieterskerk binnenkwam, nou, dan zit je met duizenden zangers van allemaal jongens. En als je dat vond dan ik wel wat, hoort, we zijn allemaal jongen. ja, eigenlijk was het toen allemaal jongens, toch? Dat was, Ja, dat denk ik het wel, ja, de ja. Poelwerk Torens was een organisatie die is Nee, toen maar we in hebben het even over corona. Hebben we het nog. Had je dan corona? Nee, maar wacht even door. Nee, en als je daarna gaat, dat je Rome komt, en dan zit je in de kerk, dan zit je eigenlijk bij duizenden zangers te zingen over de hele wereld. En dat is ook wel leuk om te noemen, dat René Scheffers, die ook bij ons zingt, die zong dan op een plein het nummer van, elk land zong een klein nummertje. Dus je had Italiaans, Je weet, ook Duits, nog, je weet ook nog hoe dat nummer Frans. ging, of niet? ja, en dat nummer ging eigenlijk van... René, Hoe ging het ook alweer? René weet het. Opdat alle kinderen van deze wereld de vrede van God verkondigen. Laten wij bidden. En daarna gewoon Duits en Italiaans. Oh zo, Spaans. ja, maar echt van die Ja. korte gebedjes Meer dan eigenlijk. 50 jaar geleden. hè. Ja, het ging eigenlijk de hele wereld een beetje rond. Jullie zijn bijna wereldberoemd. Ja, Toen wel. Toen wel. Toen zeker. Ja, toen waren wel. Als eigenlijk koor maar, waren jullie We hadden wereldberoemd. maar 2 concurrenten. Ja. Dat waren de Ja. Wiener zangerknaben en Ja. Le Petit Chanteur Ja, Quoi de ja, Buiten. ja, de Wiener. dat, Wij gaan luisteren Zingen. naar jullie, Ja. want jullie gaan weer zingen. Nou, we doen dat- het. Dus dat- ik vind het een eer om Gewoon, zulke wereldberoemde mensen in ons midden te hebben. Maar Nou, we dan gaan wil- niet wil zingen ik over wil even Roy, zeggen hè? van dat Van nummer Roy. wat we nou zeggen. Dat is eigenlijk dat we gewoon trots zijn dat we jongens zijn met Zoiets. Roy. Ja. Gaan we En nou dat zingen. nummer gaan we nou zingen. Dus, Nou, wij gaan naar we jullie doen. luisteren. Loop rustig naar je plaatsen. En ja, u ziet het, ze zijn met z'n vieren. De 5e zit met corona thuis. Maar daarom zijn ze absoluut niet minder. Heren, succes! Dit was wel een wereldstad, maar als dat zomaar bleef. De deurborgen gezelligheid, met een hoofdletter G nog schreef. Daar worden wij zien geboren, dat stad als anders rust. En zie de in de vreemde, dat denkt het terug aan thuis. Wij zien jongens uit Rooi in de biel. Daar gaan wij gats op met heel ons hart en ziel. De gouden leeuw, de grote mel, dat is alles werd. Wij zien jongens uit Rooi in de biel. De singels en de straten, daar vind ik mijn weg. Ik kan het echt niet laten, daarom dat ik het zeg.
Hier zien wij zielsgelukkig, hier wil ik nooit meer gaan. In Rooi daar blief ik lachen, in Rooi had ik een traan. Wij zien jongens uit Rooi in de biel, daar gaan wij grats op, met hier als hart en ziel. De gouden leeuw, de grote mer, dat is ons alles waard. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. Brugske, Walten, Desselke, de landweert kwam erbij. De Brabander, Antoniusveld, en toch voelen wij ons vrij. Ons Rooi blijft in beweging, ons Rooi dat staat nu stil. Van Rooi zal ik blijven houden, dat is wat ik zeggen wil. Wij zien jongens uit Rooi in de biel, daar gaan wij grats op, met heel ons hart en ziel. De gouden leeuw, de grote mer, dat is ons alles waard. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. Daar gaan wij grats op, met heel ons hart en ziel. De gouden leeuw, de grote mer, dat is ons alles waard. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. De gouden leeuw, de grote mer, dat is ons alles waard. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. Wij zien jongens, uit Rooi in de biel. Ja, daar hebben we het gehad. Graag gedaan. Dank jullie wel. No Way was dat met Wij zien de jongens. En wij gaan verder. Sorry, ik begin gewoon in dialect verder te gaan. Nee, we gaan het gewoon in het Nederlands doen vandaag. Wij gaan verder met de tweede ronde. Maar voordat we dat gaan doen, gaan we eerst even verder met natuurlijk de antwoorden van ronde 1. Ja, dat gaan we doen. Nou ja, en jij hebt de eerste vraag zo fantastisch gedaan. En, Zal ik ook maar gelijk beginnen? Ik ga het antwoord verkeerd uitspreken. Dat Nou, zal aan mij liggen. Ja, ik hoop dat ik het goed zeg. Het antwoord op de eerste vraag, en dat was dat instrument van, dan ben ik dat ene kaartje kwijt, Ja, maar dat Karel heb ik hier. Kraaienhof, Van hè? Karel Kraaienhof. Ja. De bandoneon. En dat is dus vraag 1 en daar is het A-antwoord was daar goed. Ja, 1A dus. Nou, de vragen. Hoe heten de dochters van Willem-Alexander en Maxima? Ons koninklijk paar heten Amalia, Alexia en Ariane. En dat is antwoord C. Dat is het goede antwoord. En deze dames, dat was de vraag bij vraag 3, die zijn allemaal geboren in het Profono ziekenhuis in Den Haag. Amalia in 2003, Alexia in 2005 en Ariane in 2007. Als je ooit naar Scheveningen rijdt, kom je daar bijna langs. Ja, Het ligt bij de klopt. gevangenis. Ik kom er ieder jaar met mijn leerlingen en dan rijden we ieder langs en dan vertellen we dat ieder jaar weer dat daar de koninklijke familie overal geboren is. Het Paleis het Loo, een prachtige plek om een keer te bezoeken. Ik denk dat de jeugd het misschien niet zo leuk vindt met de mooie tuinen, maar het is echt de moeite waard om daar een keer te gaan kijken. Paleis het Loo ligt in Apeldoorn en dat is B, antwoord B, dus vraag 4. En je kunt zelfs op het terrein zelf ook wandelen. Hè? Dan kom je zelf, als je daar bent, kun je ook zelfs, kom je wel eens prinses Margriet tegen of zo. Is ook aan de wandel. Ja, of een knuffel. Nee, dat Nee. dat mag ik niet zeggen. Vraag 5. Dat was wanneer trouwden prinses Beatrix en prins Klaus. En we zeiden dus straks al een beetje. Dat was het jaar van al die kraakrellen. Dat was het jaar 1966 en zij trouwden op 10 maart. Dat was antwoord D, hè? Antwoord D. Nou ja, toen hadden we dat vraag van waar bevinden zich de koninklijke grafkelders. En ja, omdat heel veel mensen dat het allemaal denken dat het in Amsterdam is gebeurd met de bruiloft en dergelijke. Maar dat is dus niet zo. Nee, in de Nieuwe Kerk in Delft liggen de koninklijke grafkelders. In de Nieuwe Kerk in Delft en dat was antwoord C. Ja.
Dan gaan we naar vraag 7. En daar was de vraag, van welk paleis werd het hoofdgebouw nagenoeg verwoest door een brand in mei 1948? En dat was het Paleis Noordeinde in Den Haag. Ja. Dat is naderhand weer opgebouwd. Ja, dat is daarna weer mooi in ere hersteld. Ja. Nou ja, koningin Juliana destijds werd uit ballingschap geplaatst door de Duitse bezetter. En moest dus weg in Nederland en ging naar de hoofdstad van Canada. En lieve mensen die nog topografie hebben, ik weet het bij de jeugd is dat lastiger. Maar de hoofdstad van Canada is niet Calgary of Quebec, maar dat is nog steeds Ottawa. En dat was antwoord B, dat is het goede antwoord. Ja, en dat was trouwens wel alleen, hè, want prins Bernhard, die was in Engeland om mee te vechten. Ja, die was aan het vechten. Ja. Dat is trouwens ook Prinsesje geboren, geloof ik. In Ottawa is ze met Christina geboren. Christina toch, hè? Ja, klopt. Ja. Ja, Dan gaan we naar antwoord naar vraag 9. Met wie is prinses Margriet getrouwd? Ja, en dat heeft u vast allemaal goed. Want ja, dat is natuurlijk meester Pieter van Vollenhoven. Hij Hè? is meer de knuffelbeer van de koninklijke Ja. familie, vind ik het altijd. Hè? Ja. Iedereen vindt hem leuk en De aardig. pianist en de gevleugelde grapjas. vriend. Ja, de Veilig gevleugelde. Ja. Nederland, hè. Ja. Nou, de kleinkinderen, het aantal kleinkinderen van prinses Juliana, en dat waren er 14. En ik ga ze niet allemaal opnoemen, maar een aantal van deze kinderen kennen we natuurlijk allemaal wel. Als u wel eens bij de kapper komt en u leest de boekjes wel eens, dan komen ze altijd wel eens een keer voorbij. Maar het waren er antwoord A, 14. Ja, en dan gaan we naar de fotovraag. Dat was vraag 11. En de vraag was, wie ziet u hier, welke prinses? En dat was natuurlijk prinses Juliana. Prinses Juliana. Wat Ja, dat was ook klinkt zo apart, prinses. hè? Ja, ze is geboren als prinses en ze is gestorven als prinses. Ja, en dat is heel apart. En we gaan ook, wat ook een beetje apart is, welke voormalige koning is dat? En dat is, op de foto zagen wij koning Willem I. En wat ik bij mijn leerlingen vaak moet uitleggen, dat Willem van Oranje niet koning Willem I is. Dat is echt heel lastig uit te leggen, maar pas later in de tijd komt het monarchie op gang. En dat was koning Willem I. En dat prachtige schilderij is nog steeds te bewonderen in volle laat in het Rijksmuseum in Amsterdam. Ja. Zo, dat waren de antwoorden van de eerste ronde. Dan gaan we naar... Oké, ja, nou ik hoor van de quizmaster, als u nog meer wil doen, dan kan dat op papier, maar niet meer voor de prachtige prijzen die we overigens hebben. Mag ik dat zeggen alvast? Ja, we hebben hele mooie prijzen. Nou, we hebben fantastische prijzen. Dat is we hebben even kijken, we hebben 3 prijzen. Een eerste, een tweede en een derde. Nou, En het gaat zo, de techniek rekent uit hoeveel mensen goed hebben, maar die rekent ook uit wie het snelste was. dan kan het niet verkeerd. Hoeven wij niks aan te doen. Nou, fantastisch. Dus Nou, als dat fout gaat, zeggen we Robert Pauw. Nee, dat komt hoor. heel goed. Ik ben er volledig Gaat vertrouwen goed in. hè, Robert Pauw? Het Koningsdag 2021, nog even anders. We gaan met ronde 2 beginnen. Dames en heren, laptops weer op scherp, beeld aan en volle concentratie. Want vraag nummer 13. Ja, welke voormalige koning is dit? En u ziet de foto al. Is dit A, Willem V van Oranje-Nassau? Is dit B, koning Willem I? Is dit C, koning Willem III? Of is het D, koning Willem II? Ja, Eén van de Willems dus. ja, dat is in ieder geval een Willem. Het is niet van een Willem. Goed. Denken die mensen, hebben ze dat ingestudeerd? Oh, dat was Willem. Ja, maar welk is het? Maar welke Willem? Ja, natuurlijk gaat ons koninklijk gezin altijd skiën. En daar worden natuurlijk de befaamde wintersportfoto's gemaakt. Maar op welke plaats, welke wintersportplaats in Oostenrijk gaat de koninklijke familie altijd skiën? Is dat A in Meyerhoven, B in Liechtenstein, C in Ischl of D in Lech? Dus waar gaat de koninklijke familie skiën of op wintersport? Meyerhoven A, Liechtenstein B, Ischl C en D is Lech. Dan gaan we naar vraag 15. En ik weet niet of u vanmorgen om 10 uur ook buiten gestaan heeft met het trompetje of de bas of de gitaar. Het Wilhelmus heeft staan spelen. Maar de vraag is, hoeveel coupletten heeft het Wilhelmus? En heeft u ze eigenlijk allemaal gespeeld? De antwoorden. A, waren het er 14. B, zijn het er 16. C, heeft Wilhelmus 12 coupletten. Of D, heeft het Wilhelmus 15 coupletten. Ja, een aantal coupletten zijn er dus. En het zijn er meer als dat wij zingen, want we zingen er meestal maar 2. Ja, meestal maar 2. En ook niet het eerste, ook nog niet. Dat is Nee, ook het heel eerste. De apart andere, wel. ja, dat is heel raar. Ja, heel raar, heel Ja, apart. ja. En we doen het ook allemaal. Ja,
Dat is Ja, ook zoiets. ja. Het doet allemaal. Ja, heel apart om dat te zien. Ik volkslied en we zingen niet alles daarvan. Vraag 16 gaan we naartoe. In welke Limburgse plaats zou in 2020 de koninklijke familie Koningsdag gaan vieren? Wanneer en welke plaats zou in 2020 de koninklijke familie Koningsdag gaan vieren? Was dat A in Maastricht, in B in Roermond, C in Weert of zochten ze op het hoogste punt in Vaals? Dus waar zouden ze Koningsdag, let op, 2020 gaan vieren? Eindhoven is dit jaar, hè? Voor de tip. Dan gaan we naar vraag 17. Waar vond de inzegening plaats van het huwelijk tussen koningin Wilhelmina en prins Hendrik? Was dat A in de Sint-Jacobskerk in Den Haag? Of was dat B in de Nieuwe Kerk in Amsterdam? Was dat C de Nieuwe Kerk in Delft? Of was het D de Westerkerk in Amsterdam? De inzegening van koningin Wilhelmina en prins Hendrik van het huwelijk. Ja, nou dat is, Dat is al heel lang dat is geleden. graven in de geschiedenis, denk ik. Lang leven Google, denk ik, voor sommigen. Daarom gaan we maar vlug door met de volgende vraag. Zoals wij straks in het interview met Paul Vermeer al hadden gehoord, dat prinses Maxima bezocht op 9 juni 2009, een prachtige datum, 969, in Venray. En ter ere waarvan was dat? Ja. Waarom bezocht zij Venray? Was dat A, om de opening van de Kemphaan te vieren? B, om het 15-jarig jubileum van de vrijwilligersorganisatie Homestart op te luisteren? Is dat C, de nieuwbouw van MVC, Multifunctioneel Centrum Brugske, betekent dat? FC. Ja, Ja, MFC. MFC. Het MFC. Dat is antwoord C. Ik leg het even uit. En de D is het op het werkbezoek van Vliegbasis De Peel. Was ze daarom in Venray? Is het A, de Kemphaan, B, 15-jarig jubileum Homestart, C, nieuwbouw MVC Brugske of D, werkbezoek Vliegbasis De Peel? Vraag 18 was dit. Ja, en dan gaan we naar vraag 19 en dat gaat over koningin Wilhelmina. Want hoe vaak heeft zij Venray bezocht? Is dat A, ze is hier nooit geweest? B, is ze 2 keer geweest? Is het C, is ze 1 keer geweest? En anders het antwoord D, ze is wel 3 keer geweest. Nou ja, het is je wel mooi genoeg om 3 keer te komen, minimaal, toch? Vind ik. Ja, als je hier komt, dan blijf je toch? Ja, dat denk ik ook. Dan blijf je hier hangen. Dan blijf je hier hangen, kom. Goed, dan gaan we naar zo'nzelfde soort vraag. Alleen dan gaan we niet naar Wilhelmina, maar gaan we naar Beatrix. Hoe vaak heeft koningin Beatrix Venray bezocht? Is dat A, 2 keer, B, 3 keer, C, 1 keer of D, 4 keer? Hoe vaak heeft koningin Beatrix Venray bezocht? A, 2 keer, B, 3, C, 1 keer of D, 4 keer? En dan gaan we naar prins Bernhard, want die is ook in Venray geweest. Ja. En nou is de vraag, waarom? Was dat voor A, bij de opening van de Inalfa? Was dat B, de opening van de Schouwburg? C, het binnenhalen van een orde bouwen voor Britse luchtmacht? Of was dat D, de opening van de Rijksxerox? Er zit een tip bij, hè? Want de foto is in beeld. Hè? Dus ze kunnen misschien daaruit Ja. een van de antwoorden Even- zou je misschien weg kunnen strepen. Ja. Misschien. Ja, je weet het niet. Vraag 22, 2 keer 11. Mooi. Gaan we. Wat is de trouwdatum van Willem-Alexander en Maxima? Wat is de trouwdatum van Willem-Alexander en Maxima? Was dat A, 2/2/2002? Was dat 20/2/2002? Was dat 27/4/2003? Of was dat 20/2/2000? Ik zal het nog één keer in gewone woorden uitspreken. Was dat A, 2 februari 2002? Was het 20 februari 2002b? Of was het 27 april Ja, 2003? april. Of was het 20 februari 2000? Je moet er gewoon even bij nadenken. Ja, je moet er hè? gewoon bij nadenken. Ja, je raakt dan in de war. Is het 4 wel april? Ja, dat is april. Nou, dat is alweer de ene laatste vraag van deze ronde, vraag 23. En nou, er is er wel wat te doen om geweest de laatste paar jaar. Dus hoe heet het privéjacht van prinses Beatrix? Is dat de Waaier 55? Is dat de Willem de Ruiter? Is dat de Groene Draak? Of is het de Alma?
Nou, volgens mij is die niet zo heel moeilijk. Ik weet wel hoeveel belasting daar ieder jaar bij moet. Dat Ik heb wou ik toch net wel zeggen. gelezen. Hoeveel belastinggeld daar naartoe moet. Oh, dan gaan de posters hier al. Maar we zetten koningin Ja, ja. Juliana destijds in 68 Met, wat netjes. was het toontje? En die mannen wisten dat Gerards, net. Elske. Ja, Elske Ja. Verstegen en Ja, Elske Gerards en Toontje Verstegen. Ja. Nou, de laatste vraag uit de tweede ronde. In welk jaar begon de Nederlandse monarchie? En voor de mensen die niet weten wat een monarchie betekent, een ander woord, deftig woord voor koningshuis. Dus in welk jaar begon de Nederlandse monarchie? Was dat A, 1894, B, 1806, C, 1851 of was dat D, 1856? Dus in welk jaar begon de Nederlandse monarchie? En daarmee zijn wij aan het einde gekomen van de tweede ronde. Ik kijk even al aan mijn quizmaster hier opzij of ze al mogen nexten. Kan dat? Ja, u mag alvast drukken op next voor de volgende vragenserie. Maar de antwoorden komen zo dadelijk en wij gaan even verder. Want we gaan even kijken naar een filmpje van oude beelden van Pele Maas. Dus filmen uit de oude doos van Pele Maas. Ja, we hebben hier wat beelden uit het verre verleden van Pele Maas. Dit is vrij recentelijk met de talentenjacht die hier werd gehouden in de Schouwburg. Natuurlijk is dit een kleurrijk festijn. Als je ziet die vrolijke gezichtjes, allemaal lekker in het oranje, zien we daar Maxima en Willem-Alexander. Weet je wie dat nog zei? Weet jij dat? Ja, ik weet dat wel, maar er komt dadelijk nog volgens mij iets over in de quiz. Dus daar moeten daar we gaan we even wel niks van zeggen niks nou. Ja, dat is de prachtige Dat is onze ballonnen. oud-burgemeester, hè? Hans Schillers met zijn vrouw Wilma, was dat. Ja, fantastische beelden. De rommelmarkt wordt hier altijd een beetje gekscherend genoemd, maar het is een prachtige kindermarkt waarbij de ouders vaak om 6 uur al in alle vroegte voor het donker al klaar zitten voor de beste prijzen. Mijn assistente Gerry komt hier een prachtige kist brengen. Wat leuk. En ondertussen kijken wij naar het sminken op de kindermarkt altijd. En naar de ballonnenjuffrouw, de ballonnenkoningin, die allerlei mooie dingetjes maakte. En ja, hier staat iedereen weer klaar voor die fantastische dansdemonstraties. U ziet het, de kindjes liggen er lekker op dansmuziek te bewegen. Hier de wat grotere meisjes. En Sjoele blijft toch leuk, dat zie je. En lol hebben ze altijd op die kindermarkt, dat kunt u wel zien. Ja, en de Ranja-koe die mag nooit ontbreken, dat hebben we al lang ontdekt. Die is zo populair. Ik heb weer voltage in mijn zendertje, dus daarom was ik even uit de lucht. Maar ik ben weer vol bijgepompt, dus ik kan weer meer. Ja, die melkkoe, hè, die Ranja-koe, fantastisch. Ja, en hier Heidi. Als het koud is, dan deelt ze warme chocolademelk uit. En als het warm is, dan krijgen de kinderen Ranja. Ja, wat zouden nou trouwens al die mensen met al die mooie kleren hebben? Want ik zie altijd op Koningsdag, ik zie nou als ik zo'n beetje achter me kijk op het plein, dan zie ik toch niet zo heel veel oranje rondlopen. Zouden mensen nou dat niet durven of wat zou dat zijn, Gerda, denk je? Ik denk gewoon dat het enthousiasme daar er iets voor minder is op dit soort dagen. Je mag zo weinig. Want je ziet op zo'n dag, als er echt van alles te doen is, dan komt oranje uit de kast, hè? Ja, dat zien we, ja. Dat is prachtig. En hier hebben we onze medewerker Jacques van het Oranje Comité. Ja, en springkussens doen het altijd. En wat we horen op de achtergrond is trouwens het lied van de Koningsspelen 2021, hè? Ja, dat is ook een traditie, die heeft onze koning gestart, hè, natuurlijk. Ik zie daar Senna, zie ik hier trouwens staan. Nee, maar dat is een prachtige traditie. Het begon natuurlijk met die Koningsspelen, inmiddels uitgebreid met het Koningsdag Nationaal Ontbijt. Hè. Het is een prachtig feest geworden. En ja, we hebben daar een leuke Koningsdag op dit moment van gekregen. En die in een andere samenstelling of een andere vormgeving heeft gekregen dan dat we dat gewend waren natuurlijk. Ja.
We gaan naar een aantal uitslagen. We gaan zeker naar een aantal uitslagen, want natuurlijk hebben de kinderen van Venray dit jaar ook weer de kans gekregen om een prachtige kleurplaat, die overigens gemaakt is door een meestertekenaar, Ted Lenzen, die dat heeft gemaakt. Die heeft een prachtige tekening gemaakt. Die is uitgedeeld aan alle scholen, alle basisscholen van Venray. En daar mochten alle leerlingen een tekening in komen leveren in diverse categorieën. En we moeten wel zeggen, er zijn er enorm veel binnengekomen. Hè? Want Ja, veel daar- meer dan dat wij verwacht hadden. Wij dachten echt van, nou, we gaan dit proberen, want ja, met corona kunnen we zo weinig. Maar dit, ja, we hebben met de burgemeester samen een hele klus gehad. Ja, maar het is natuurlijk wel zo. Want ja, wat moeten de kinderen? Ja, de kinderen hebben nu veel tijd om te kleuren Ja. en gezellig. Ja. En we hadden kleurplaten laten ontwikkelen met echt op alles een Venray tintje erop. Dat vonden we ook erg leuk, dat het echt toch wel Venray en het Koningshuis bleef. Ja, want we staan hier nu, hè. Maar Gerda, hoe beleef jij nu je Koningsdag? Want die ziet er voor jullie, voor jou en je hele prachtige commissie, de Oranje Comité, ja, die ziet er toch anders uit, toch? Absoluut. Kijk, het is natuurlijk hartstikke spannend en we zijn hartstikke blij dat we dit programma mogen maken. Maar kijk, 's morgens om 6 uur over die kindermarkt lopen met al die blije toetjes. Het ontvangst van gedecoreerden, 's middags het sminken en de muziek. En ja, dat is... Ja, die massa die daar zo vrolijk en zo blij is dat ze een dag lekker buiten... Meestal is het goed weer. Lekker naar Ja. buiten kunnen. En als het niet goed weer is, zijn de mensen er ook. En wanneer is trouwens dus wel een leuk, want we hebben nu al een paar keer voorbij gekomen, die ontvangst van die gedecoreerden. Ja, we weten dat die hier in de Schouwburg is, maar wanneer vindt die plaats dan? Die vindt 's morgens plaats, die begint om 10 uur. En dan worden de nieuw gedecoreerden worden voorgesteld aan de oud gedecoreerden. Daarna is er is wat muziek bij en de burgemeester doet een woordje. En daarna is er de gelegenheid dat de oud gedecoreerden de nieuwe gedecoreerden feliciteren en welkom heten. Oké. En die drinken wat. En dan meestal gaan ze daarna in groepjes, gaan gewoon over de kindermarkt lopen. Oh, wat gezellig. Dus dat is gewoon, je hebt ze al lekker in het dorp. Je ziet ook heel de middag op terrasjes nog overal mensen trots zitten met een onderscheiding op. Ja, want ja, daar hebben jullie hebben daar geen invloed. Dat denken misschien mensen ook. Dus een Oranje Comité heeft totaal geen invloed over de lintjes Nee. die uitgereikt worden. Nee, hè? er is Weet jij hoe dat er gaat? Kun je dat Ja, uitleggen aan de mensen? je kunt een contact nemen met de gemeente om aan te geven dat je iemand een lintje wil laten verdienen. Dan krijg je allerlei papieren thuis. Je moet meerdere brieven regelen bij meerdere organisaties. Je moet allemaal vertellen wat die persoon van die organisatie gedaan heeft. Het moet er niet één zijn, het moet er echt meer zijn. Dat wordt verzameld en dan doet de burgemeester de eerste selectie. Dan gaat hij naar Maastricht, dan doen ze de tweede selectie. En daarna gaan ze naar de kanselarij van de koning. En daar wordt uiteindelijk beslissing genomen. Ja, je kunt zo'n onderscheiding niet winnen, hè? Nee, het dat is echt geen een winnen. verdienste. hè? Het is een verdienste. Je moet hoort daar, er wel eens, je kunt hem winnen, maar het is geen medaille die je bij de Olympische Spelen krijgt. Nee, je krijgt hem omdat je meerdere dingen voor je medebewoners hebt, voor je medelanders of hoe je het ook noemen wil, gedaan hebt. Ja. Ja. En ik was van de week bij je thuis om de quiz een beetje, nog een vraag een beetje door. Ja, je draagt hem nu echt de eerste keer echt in vol ornaat Ja. weer nadat je hem gekregen hebt, toch? Ja, ik heb hem vorig jaar toegewezen gekregen door de burgemeester. Hè. Die doet dat in naam van de koning ook officieel. En toen hebben we in juli een avond gehad waarop ze aan ons overhandigd zijn. En toen is hij de kast ingegaan. En dan? Je mag hem alleen maar dragen als er in de uitnodiging officieel staat dat men vraagt of u de originele medaille wil dragen. En anders we hebben zo'n klein speldje en dat moet Die je heb ik dan al eens gezien. Die zo mag wel. dragen. Dat draagspeltje mag je altijd dragen. Dat mag je altijd. Ja, als je fatsoenlijk gekleed bent. Ja, maar dat nemen we dan toch wel aan. Hè? Dat Ja, zal wel, dat moet je niet op een boeren overal steken. Dat wordt niet gewaardeerd, zeg Nee. ik altijd. Ja, fantastisch om een beetje een inkijk te krijgen in hoe dat nu precies werkt met zo'n lintjesregel. En ik ben er ook super trots op. Nou ja, dat lijkt me toch zeker. Dat Zeker als je ridder wordt, dan is ja zo het is niet apart. voor iedereen weggelegd. Hè? Zo- Dus zo zeker super. een mooie... En je doet het niet alleen, hè, zeg ik altijd. Hè. Je doet het door middel van, ik doe voedselbank doe ik met mensen, het Oranje Comité, 75 jaar vrijheid, doe je allemaal met andere mensen samen. Mhm. Ja. Ja, het is een fantastische, leuke waardering, denk ik. En Ja. daar doe je het eigenlijk niet voor. Je doet het Nee, niet nee, voor dat dat doe je lintje. niet voor dat Want dat lintje. lijkt me dan ook al. Dat Nee. zie je dus vaak. De dankbaarheid van de mensen die hem winnen is dan vaak... Ja, die is erg groot, maar het gaat hem niet om dat lintje. Nee. Het gaat om de Nee, waardering, het gaat toch? om de waardering die je ervoor krijgt. En het fijn Ja. dat we dat hier Ja. in dit land nog steeds traditioneel goed kunnen. Dat we mensen waarderen over zaken die belangrijk zijn voor onze maatschappij. Dus we gaan eventjes naar de quiz terug, denk ik. Want we hadden het al over gehad.
de tekeningen zijn gemaakt door de leerlingen van de basisscholen. Ja, we hebben ze op alle basisscholen hebben we ze verspreid. En de leerkrachten hebben die aan de kinderen meegegeven. Sommigen zullen ze misschien klassikaal gekleurd hebben, anderen hebben ze thuis gekleurd. En ze konden ze inleveren bij het gemeentehuis. Nou, en die zijn bij het gemeentehuis ingeleverd. Honderden! We hebben straks op de achtergrond hadden we natuurlijk al een aantal kleurplaten gezien. Dat zijn helaas niet de prijswinnaars. Die hebben, maar we willen toch alle kinderen in Venray bedanken voor hun fantastische tekeningen die ze hebben ingestuurd. En ja, dankjewel voor het kleurrijke mooie tekeningen die jullie hebben ingestuurd en die de wanden hier, maar ook in Venray, misschien in het gemeentehuis, dat ze ook nog wel ergens op kerk tentoongesteld kunnen worden. Dat de tekeningen daar aan iedereen kunnen laten zien. Ja. We gaan naar de groepen van de winnaars. En laten we beginnen om te zeggen, er waren 3 categorieën. Groep 1-2, groep 3-5 en groep 6-8. En zullen we dan maar met onze kleinste Kleintjes vrienden beginnen? Ja. Oké. Dan beginnen we met de derde prijs van de groepen 1-2. En die derde prijs is gewonnen door Eve Helgers uit groep 1. En Eve is 4 jaar en zit op de keg. Ja, en ik zie daar José bij staan. Ik weet niet of dat de juffrouw is. Maar ja, ze heeft hem prachtig versierd. Ik keek even in de verkeerde camera, daar hoort er ook bij. Hè. We keken hier naar een prachtige versierde tekening met allerlei glitters en oogjes erop geplakt. Prachtig gedaan, Koningsdag 2021. Deze is van Eve Helgers. Dankjewel, prachtig gedaan. Dan gaan we naar de tweede prijs van groep 1-2. En die is gewonnen door een meisje uit groep 1, 5 jaar oud, van de basisschool De Meulenbeek, Jasmijn van Hanen. En Jasmijn die heeft echt heel leuk zelf allerlei dingen toegevoegd. Oogjes en lintjes. Een zonnetje. Een zonnetje, ja. En glitter. En, heel actief bezig En heel geweest. prachtig binnen de lijntjes gekleurd. Echt heel goed hoor. Mooi, onze kerk. Ja. Mooie kleurstelling trouwens, hè. Grijs en blauw. Ziet er prachtig uit. Nou, proficiat, Jasmijn. Dan gaan we naar de eerste prijs van groep 1 en 2. Die is gewonnen door een kindje van de basisschool Het Koningshof uit groep 2, 5 jaar oud. En dat is Stan Holtermans. En Stan die heeft echt heel veel werk verricht. Stan heeft er zelfs zijn eigen foto opgeplakt. Ja, 2 keer zelfs denk ik. Of ja, 1 keer met zijn prachtig versierde fiets. Ja. Staat er ook nog bij een veertje, een rietje in die boompaal mooi nagemaakt. En ja, hij heeft het fantastisch gedaan. En een zeer terechte winnaar van de eerste prijs van de categorie groep 1 en 2. Ja. Dan gaan wij door met de groep 3 en 5. En daar beginnen we weer met de derde prijs. En die is voor Jamira. Jamira. Daar hebben we geen achternaam van. Maar ze zit in groep 3. Ze is 7 jaar en ze zit op de Oderschool. En de Oderschool is in IJsselstein. IJsselstein. Hè? En prachtig, een mooie tekening met potloden gemaakt. Mooie details, goed netjes ingekleurd overal. Prachtige kleuren gebruikt en fantastisch gedaan. Groep 3 zat ze van de Oderschool in IJsselstein. Jamira van der Veen heet ze. Dan gaan we naar de tweede prijs. En die gaat naar een leerling van De Meulenbeek in groep 4. En zij heet Shani Nadi. Janne Nadji, denk ik. Ik weet niet. Maar ze zal vast haar eigen tekening wel herkennen. Ja, ze komt van de Meulenbeek Ja. en ze is 7 jaar. Ja. En we gaan de prijzen toch uitreiken op de scholen, dus dat komt altijd goed. Ja, prachtig ingekleurd, ook met stiften. Dus ja, het is minder vergevingsvol als met kleurpotlood natuurlijk. Hè, want ja, prachtig, veel oranje en dat hoort met zo'n Koningsdag ook. Hè. Veel oranje, rood, wit en blauw. Dan gaan we naar Sarah. Want Sarah heeft de eerste prijs van groep 3-5. En Sarah zit op de Hommel in groep 5a en ze is 8 jaar oud. En laten we eens kijken wat heeft. Ja, de accenten Ja, vooral. die zijn mooi, hè. Prachtig gedaan hoor. Mooi, Natuurlijk. alle lijntjes extra met de En de accenten. kerk, de ramen van de kerk, zo De mooi. highlights erin, rood, wit, blauw, de dingetjes. En heel mooi getekend. Dus dit is de winnaar in de categorie groep 3 tot en met 5. Sarah van de Hommel. Ja, en dan gaan we naar de grootste groepen, groep 6 tot en met 8. Ja, het is ook wel leuk om te zien hoe de 3 verschillen zijn in de Ja, tekeningen. hè? Want dat valt zo niet zo heel goed op. Maar dat zouden we daar even dat laten zien. zie je wel hoor. Ja. Dan beginnen we bij de derde prijs. En de derde prijs is voor Hedy. Er staat ook alleen maar de voornaam bij. Bij Hedy zit in groep 7.
En is leerling van de basisschool De Krokedaris. Van de Krokedaris. En die heeft een hele mooie potloodtekening. Ja, en Volgens mij met wat stift erbij. Ja, leuk ook die accenten Ja, erin gezet mooi. weer. Mooi de gezichtstrouwkleur. Willem-Alexander ziet er ook echt wel heel indrukwekkend uit met zo'n baard, moet ik wel zeggen. Maar prachtig gedaan. Goed gedaan. Derde prijs was dit. Ja, dan gaan we naar de tweede prijs. Die gaat naar zijn basisschool De Rommel, groep 8B. Ze is 12 jaar en dan heb ik het over Levi Palmen. Het is een hij. Dat is een hij, ja. Dat is een hij. En wat ik, kijk hier wat leuk. Danshuis Venray. Zou die daar dansen? Ja, ik denk Of zijn het moeder of haast zijn wel. zusje, denk ik. Dat zou goed kunnen. Dat is een beetje Dat sluitend. is wel een beetje, ja, dat is wel een beetje. Maar ik Levi vind- heeft gewonnen, ja. Ja, maar ik vind wel, dat was de tweede prijs. De tweede prijs. De tweede en prijs, ja, en- Danshuis Venray, ja. Ja, ik vind het wel leuk. Ik weet volgens mij wie het is. Dus ik Oké. denk ook dat er een beetje reclame voor zijn moeder en zijn zusje bij zit voor het Ja. danshuis. Goed. De laatste prijs die we hebben, en dat is ook een groep 1 prijs, en dat is voor de groep 6-8. Die gaat naar basisschool Eigenwijs. Oh, Groep 8, ze is 12 jaar, Fleur Strijbos. En kijk eens, Fleur heeft Glitter. ook echt met glitters gewerkt. Mooi binnen de lijntjes alles. Wat extra kleurtjes hier en links en extra accentjes toegepast. dus Nou. wel extra veel glitter. Ik weet niet of het goed in beeld is, maar Fleur heeft dus de winnaar van de categorie. Ik laat even de foto's even zien, dan kunnen we even kijken naar de verschillen. Hoe Ted dat prachtig heeft gedaan. Er zit dus echt voor per leeftijdscategorie een andere tekening zit daarin. Tuurlijk, het fanrise is overal wel terug te komen. Maar ja, de moeilijkheidsgraad wordt steeds hoger naarmate die ouder wordt. En dit zijn dus de winnaars, de 3 winnaars van de kleurwedstrijd. Oké, Nou, dan kijk ik even naar de regie, want volgens mij gingen we nou even iets anders doen. Ja, zullen we dat even doen? Ja. Dan ga ik even die kant uit. Ik ga even voorlangs, heel snel. dat mag. Ja. let op, ja. Ja. Ja, Gerda is eventjes de plaats aannemen, neemt wel plaats aan de tafel om de etalagewedstrijd nog Doe een keer te ook nog laten de zien. etalagewedstrijd eerst. Ja, afgelopen vrijdag is een deel van het Oranje Comité de de koningsetalages gaan jureren. Wij vragen altijd via de nieuwsbrieven bij Venray Centraal of zij er een mooie etalage van willen maken. En de mooiste die kan dan de Peel en Maas wisseltrofee ontvangen. En er is ook altijd de redacteur van de Peel en Maas bij die dan het laatste woord heeft over wie de prijs gaat winnen. U ziet, we kijken goed naar de etalage. Het moet vrolijk zijn, het moet natuurlijk rood, wit, oranje, blauw zijn. Rood, blauw en oranje zijn natuurlijk. En overal waar we dat zien gaan we zelfs naar binnen om nog wat beter te kijken. Want we willen zo eerlijk mogelijk uiteraard jureren. Hier zien we nog een mooie foto van onze oud-burgemeester Jos Waals met Maxima. En u ziet, elke etalage die komt aan bod. Dan is er maar iets kleins van oranje. Dan gaan wij kijken, was het er speciaal ingezet? Of was het onderdeel van een groot geheel? Is het toeval dat het erin staat? Is er nog iets extra's bijgezet? En op die manier willen we dan toch proberen een zo eerlijk mogelijke prijs uit te reiken. Ook dit jaar hebben we alles afgelopen. U ziet het, we zijn door het hele dorp gegaan. We wegen af, maar uiteindelijk was er maar 1 winnaar. En ja hoor, dat was Chocolaterie Rousseau. Die hadden echt een hele vrolijke etalage. Kijk eens wat wij voor jullie hebben. Zo, de etalageprijs. Echt waar? Echt waar. Goh, wat een verrassing. Dit is de Peel en Maas bokaal. Ja, Die mogen jullie kijk even Wauw. in de etalage zetten. wauw. Wissel. Ik vind het hartstikke leuk om zoiets te winnen. We hebben ons best wel gedaan dit jaar. We doen het ook met name om wat meer mensen te trekken naar het centrum. Gewoon leuk dat mensen wat in de etalage toch het oranje gevoel gaan krijgen. En ik hoop eigenlijk dat meerdere ondernemers daar gehoor aan geven. En dan misschien ook iets meer hun best voor gaan doen. Dus ja, ik vind het heel leuk eigenlijk om die prijs te winnen wel. Tweede herkansing, want het is wel belangrijk om te laten zien wie de prijs in de etalagewedstrijd heeft gewonnen. En dat was dus Rousseau. En nou,
Ja, het had ook echt het best gedaan. Het oranje spatte eruit. Nou ja, en altijd een lekkere winnaar, denk ik dan, hè? Hoezo? Ja, we hebben gezegd dat mocht je niet proeven. Nee, mocht je niet proeven? Nee, het ging alleen maar om de etalage. Oh, wat jammer nu. Nou, Ja. ik dacht, ik zat al op die tafel te kijken, maar goed, kijk, misschien straks wel eventjes. Zit er nog wel iets aan. Komt dat? Ja, hier staat een prachtig pakket. En ja, dat pakket is natuurlijk ook een prijs. Want zoals in coronatijd in nood geboren bij de Pelemaas, hebben ze een puzzel. En natuurlijk kon het Oranje Comité daar natuurlijk niet bij achterblijven. En hebben zij ook een prachtig grote puzzel in de Pelemaas gezet. En dat is een enorm groot succes. Daar komen honderden mensen, fanatieke puzzelaars uit Venray komen daar iedere week weer bij elkaar om die puzzel in te vullen. En dan gaat het om de grote prijzen. We hebben hier een enorme schatkist. En die schatkist kunnen we eerlijk laten zien. Die Kijk zit goed eens, gevuld wat aan een deze. beeld. Helemaal vol. We waren zelfs echt helemaal verrast door de grote respons. Super gedaan. En ja, de prijs, hè, we zeiden het al, een mand ter waarde van meer dan €50 aan producten. Hij weegt ook 50 kilo. Ik heb hem Hij net moeten weegt ook tillen. Ja, het is echt 50 kilo, echt ja. zwaar, maar goed. Ja, daarom liet ik hem jou ook tillen. Ik denk, sterke vent naast Maar me de moet vraag lukken. is wel, is het wel goed geschud? Is het wel goed in elkaar Ja, ik ben gehusteld? nog lekker even aan het husselen hier. Ja, dan gaan we de officiële... Kijk, ze is al voorzitter van de raad geweest, maar nu gaan we ook er even officieel tot oranje notaris benoemen. Oh, er valt er al eentje uit. We gaan het wel heel officieel Nee, doen. gaat weer Hij gaat er terug terug in, netjes er terug in. Nou, de winnaar van het prachtige prijzenpakket wat hier staat. En Gerda, nee, jij hebt de eer. Jij Zal bent ik de hem er een Ja, maar ik uittrekken? zou even de andere kant op kijken, dat we het heel Ik officieel kijk doen. even de andere kant op. Hij Ik hou de tekeneentjes er zo boven, dan kan niemand zien wat er is. Nou, En- ik heb er een. We hebben een winnaar. Nou, dan zijn we zeer benieuwd. En de winnaar van de prachtige prijs, deze prachtige mand, is geworden... Beb Verhoeven. Nou, fantastisch. Ik weet niet of het Beb is uit Vierlingsbeek. Want dan is het mijn tante en die heet ook Beb Verhoeven. Maar dat zou dan even na moeten Dan kijken. moet je even nakijken, dan kun je mij Want mag jij meenemen. anders wil ik wel zeggen, tante Beb, van harte gefeliciteerd met de prijs. Maar dat weet ik niet zeker, Nee, dus maar dat in durf ieder ik niet geval, te zeggen. Beb Verhoeven. Oostrum, dan is het een andere Beb. Dan is het niet. Oh, ze weet het niet nee. zeker. Nou, in ieder geval Beb, van harte gefeliciteerd. En de gaan, puzzels zijn helemaal klaar en ingevuld en gecontroleerd. En dit pakket, het is echt zwaar, jongens. Ja, dat wordt Is thuis bezorgd. gewonnen door Beb. Ik ga hem even van de tafel afzetten. Vind je dat erg? Ja, ik zet dit ook even met je mee. Ja. Ik geef dit even aan Wim hier. Wim geeft het even aan een van de dames, dankjewel. Trouwens ook even een goede om te vertellen dat de tekeningen, de prijswinnaars van de tekeningen, die hoeven nergens opgehaald te worden. Die worden bezorgd na de meivakantie Ja. bij de scholen. Dus die kunnen ze dadelijk, die kunnen bij de scholen worden donderdag worden die daar afgegeven. Nu donderdag, zelfs voor de meivakantie hoor ik nu net. Dus donderdag voor de meivakantie op de desbetreffende scholen komen ze van het Oranje Comité de prijzen overhandigen van de prachtige tekenwedstrijd. Yes. Nou, wat gaan we doen, Leon? Wat gaan we doen? Nou, we hebben nog natuurlijk een derde ronde voor de boek straks. En we hebben nog van allerlei andere leuke gasten die dadelijk aan tafel zitten. Maar we willen nu eerst eventjes gaan kijken naar een filmpje van Koningsdag 2017. En dat is al een tijdje terug en dat komt uit de archieven van de Pelemaas. De vooruitzichten waren in het begin van de week niet zo goed. Maar gelukkig voor de jonge marktkoopelui op de kindermarkt kwam er van de weersverwachting niet veel terecht. In een prachtig oranje zonnetje stelden zij hun spulletjes uit en gelukkig waren de koopjeszaken in grote getalen aanwezig. Goedemorgen, hoe laat waren jullie vanmorgen al op de markt? Nou, ongeveer een kwart voor 7. 7:15. Ja. Dat was redelijk vroeg, toch? Ja, maar dat komt omdat je ook een heel leuk plekje wil en waar veel mensen komen. Dan verdien je ook het meeste. En om de concurrentie te beïnvloeden werden alle middelen ingezet om de aandacht te trekken. Wenspotjes voor mij 1 euro. 2 voor mij 1 euro. En wat was nou het klapstuk vandaag wat jullie verkocht hebben? Maar 1 euro. Nou, dat we in één keer heel veel plantjes en zo, dat er mensen kwamen die allemaal wouden kopen. En heel veel mensen die wouden gewoon wat plantjes en ook nog wat positieve wenspotjes kopen.
En wat is nou het grootste stuk of het klapstuk wat je verkocht hebt? Wat ik het grootste was, is een kinderwagen. En heeft hij veel opgebracht? 57. 57? Dat is een behoorlijk bedrag, hè? Ja. En jij? Ik heb een trein met een rails verkocht voor €8. Dus jij bent nu nog even de kampioen dan? Hè? Dus jullie hebben eigenlijk nog flink wat in de spaarpot, als ik het goed begrijp. Ja, ik denk het wel. Ja. Ja, volgens mij we hebben wel wat verkocht al. En hoe lang denken jullie nog hier te blijven? Tot 12:30 ongeveer. Ja, tot het is afgelopen. Niet alleen met de verkoop werd er goed verdiend, maar ook als straatmuzikant haalden de kinderen een leuk zakcentje op. Dan sta je hier zo heel mooi muziek te maken. En doe je dat met je opa? Nee, dat is mijn vioolleraar. Is dat je vioolleraar? Wat leuk. En hoe vaak heb je les in de week? 1 keer in de week. 1 keer in de week. Ja. En op welke dag? Op een woensdag. Op een woensdag. Zo, en geeft hij ook goed les? Ja. Ja, ja. Ben je wel een beetje blij met hem? Ja. Ja? Oké, wil je nog iets tegen hem zeggen? Bedankt. Jij ook bedankt. Je doet het heel goed. Ja, doet het heel goed. Ja, ik ben heel trots op haar. Oké, nou dan zijn Ze doet jullie... het echt geweldig. Ze heeft net iets langer dan een half jaar les. Nou, dan doet En het dan heel... dit resultaat al, dat vind ik... Dan doet het toch helemaal is geweldig, bemoedigend, hè? Ja. Nou, Ja. veel succes samen, hè? Op het gemeentehuis werd traditioneel een obade aangeboden door de Koninklijke Harmonie Euterpe voor de gedecoreerden van dit jaar. Een van hen was Lia Juliana. Ook zij was onder valse voorwendselen een dag eerder tijdens de lintjesregen al verrast. Nou, ze hebben mij in eerste instantie niet naar het gemeentehuis gelokt, maar er was gistermorgen om 9:30 een vergadering gepland. En ik dacht, nou, ik heb vakantie. Daar had ik een tijdje terug een mail van gekregen. En ik dacht, ik stuur een mailtje terug en ik meld mij af voor die vergadering. Want ik dacht, ja, vakantie, dan wil ik ook lekker uitslapen. En toen zouden we gaan winkelen naar Eindhoven met mijn dochters en de kleinkinderen. En ja, wat doe je aan, man? Wat voor kleren doe je aan? Ben je al klaar? En je moet zeker tussen 9:15 en 9:30 klaar zijn, want ik wil op tijd vertrekken, zeiden ze. En op een gegeven moment ging de bel, maar ik mocht de deur niet openmaken. Mijn man zei, blijf maar even hier staan, blijf maar even wachten. Nou, en toen kwam iedereen binnen. Nou, dat was echt een hele grote verrassing. Ik was gewoon sprakeloos. Had je het niet in de gaten dat er iets aan de hand was wat over jou zou gaan? Nee, ik had helemaal niets in de gaten. Nee, helemaal niets. Nee, daar hebben ze zo goed geheim kunnen houden. Ik heb niks gemerkt. Maar als je dan terug gaat denken wat we allemaal thuis gedaan hebben, dan vallen sommige dingen op zijn plaats. Dan denk je, oh ja, we gingen de gang verven, de tuin, zijn we met de tuinkast bezig, alles netjes maken in de tuin. En ik dacht, nou, ik vind het wel fijn dat mijn man zo aan het klussen is. Dus ik dacht, oh, er worden allemaal dingetjes gedaan, dus ik vond het wel fijn. Maar verder had ik niets in de gaten, helemaal niets. Nee. En nu hebt u dat lintje. En hoe voelt dat nu, vandaag? Nou, dat voelt echt heel bijzonder. Dat heeft me echt heel diep in mijn hart geraakt. Dat ik toch zo'n lintje krijg, gewoon als waardering. Ja, wat ik voor de medemensen van Venray doe. En ik doe dat met alle liefde en plezier. Maar ik had nooit verwacht dat dat mij zou overkomen. Ik dacht, daar moet je ouder voor zijn om zoiets te krijgen. Dus skanderen, leven de koning, hip hip, hip hip, hip hip. En ik geef graag weer de klanken terug aan onze prachtige koninklijke harmonie.
Ja, we zien me live en dan breken ze abrupt in ons nummer, Jan. Inderdaad, Ja. Rooi mijn deur. Rooi mijn deur op. Ja goed, dat vergeven ze ons. Ja, lieve mensen, thuis, we zitten hier nog steeds hier aan deze prachtig gedecoreerde tafel. En we zitten hier met 2 gedecoreerden. En ik gooi met de dame beginnen in ons midden, dat is Mientje. En ik mag Mientje zeggen, dat heb ik al netjes gevraagd. Waar. Nee. En Mientje Kamps, die komt uit Kastelen en die heeft een lintje gekregen. En Mientje, welkom. Je hebt een prachtig lintje en je hebt het ook mooi op, ik zie het hoor. Wanneer heb je dat gekregen? Ja, voor 30 jaar terug. Dus, 30 jaar? Op een maandagmorgen om 12 uur. Dus kwam de burgemeester binnen. Ja, met dan het lintje. Ja, het zit nog in een geheugen gegrift, merk ik. Daar ga ik dadelijk wat meer over vragen. Fijn. En tegenover Mientje zit natuurlijk een verder bekende, dat is natuurlijk Jan Arts. Jan, jij ook gedecoreerd? Ja. Ook mooi op. 1 keer per jaar met hem op, hè? Op Koninginnedag, Koningsdag. Koningsdag. En wanneer was voor jou het grote moment? 2017. En weet je ook nog hoe laat en waar het was? Ja, inderdaad. Ik heb vanuit mijn verleden als toenmalige voorzitter van de Pierhaas heb ik een aantal aanbevelingsbrieven geschreven voor mensen waar ze een lintje voor aan vroegen. En toen was ik kwam 's nachts terug van China. En toen kreeg ik een berichtje dat Ad Verzwol, waar ik een aanbevelingsbrief voor geschreven had, en kreeg een lintje. Dus ik was daar 's morgens bij aanwezig. En een toespraak van de burgemeester en ik fietste naar huis toe. En een half uur daarna komt de burgemeester bij mij achter het huis. En dat had ik niet verwacht. Toen was hij voor jou. Toen was hij voor mij. Ja, dat is wel een goede truc. Ja. En zeer verrast. Ja, luister hier. Kijk, een lintje. Trouwens, elke onderscheiding vind ik. Al het werk wordt er iets verkriegt. Met name vrijwilligerswerk. Dat doe je niet voor een onderscheiding. Dat doe je niet voor een lintje. Je doet dat omdat je dat de samenleving wilt. Je wilt andere mensen door mee te werken natuurlijk ook een stukje plezier bezorgen. En dat je dan achteraf door een waardering verkrijgt in de vorm van een lintje. Ja, is natuurlijk fantastisch. Ja. Maar dat is niet het vertrekpunt en daar doe je al werk niet voor. Nee, dat snap ik. Maar wel mooi om die waardering te krijgen. Absoluut, 100%. Ja, Mientje, ik had jou gisteren aan de telefoon, maar ik had jou gisteren even gebeld. En toen vroeg ik aan jou, toen zei ik, nou, Lientje, 30 jaar geleden en jij ratelde gewoon precies waar je waart, hoe je overvoelde. Kun je het nog een beetje vertellen aan de mensen hoe het allemaal precies gebeurde, die onderscheiding van jou? Ja, dat kan ik wel. Dus, Want het begon 's morgens, waar? Ja, dat begon 's morgens. Aan een koffietafel begon het al dat ik zei van, ik zeg, och, die peert die het verdiend hebben, die krijgen het toch niet. Dat zei ik tegen de mensen van mij. Dus, Ja. En daar laat mij toch om 12 uur door de burgemeester binnenkomen met de kraan en weet ik wat er allemaal bij was. Dus, nou, en ik heb maar een halve fly in huis, dus ik kon helemaal niks. Ja, ik Dus, zei, ik vind het eigenlijk schandalig dat een burgemeester geen fly voor oom meeneemt. Dat vond ik dan wel jammer. Daar had ik niet voor hoeven zorgen, vind ik. Maar ik wist het ook totaal Nee. niet. En de kinderen wisten het ook niet. Niemand wist het. Nee, want... Dus, ja, en wie dat... Ik denk dat kinderbescherming dat geregeld heeft, of het ministerie van Justitie. Daar ben ik nooit achter gekomen. Nee, want het is wel een bijzonder verhaal. Want waarom had jij deze prachtige onderscheiding mogen ontvangen? Ja, waarom? Omdat ik zal het maar van het begin vertellen, dat opa de krant zo te lezen, de boerderij. En er stond een advertentie in dat ze een gezin zochten voor een jongen op een boerderij. Een jongske, zo stond er. Een pleeggezin. Ja, maar dat pleeggezin wisten we toen nog niet. Maar in ieder geval, dat zei opa. Ja, want dat is heel goed, zei hij. Dus, en ik heb zelf een heel zwaar auto-ongeluk gehad. En vandoor dat we ook zelf geen kinderen hebben. Maar dat was eigenlijk nooit het punt, dus dat was niet. Maar ja, toen wordt er toch op die advertentie geschreven. Maar niet door ons alleen, met het personeel, want we hebben heel veel schik gehad. Maar toen was het een brief klaar. Maar ja, niemand wist hoe dat weggestuurd moest worden. Want hij moest onder brieven onder nummer.
Nou, en er was dan toch iemand, ja, er was er een in Kasterooy, er was er een vrijgezel en de vrede met Jan Piet en Kloos. Dus. En dan schreef nog wel eens wat briefjes links en rechts. Ja, toen. Ja, toen hadden we nog geen sms. Dus toen wordt dat gevraagd hoe dat moest. Nou, toen kregen we dat dan met een dubbele envelop moest. En, maar toen hebben we de brief toch niet weggestuurd. En toen s'avonds in bed, toen zei Martin een keer tegen mij, Mine had een brief weggestuurd. Ik zeg, ik niet. Ik zeg, dat ligt er nog. Ja, zit hij, maar we weten ook helemaal niet hoe dat naartoe gaat. Ik zeg, nee, dat weten we ook niet. Maar ja, zit hij dood hem dan toch op de bus, zit hij. Maar ja, ik heb nog een paar dagen gewacht, maar ik heb het wel gedaan. En toen kwam dat kind? En ja, eerst nog niet. Eerst kwam er bericht of ze mochten komen praten. Nou, toen kwam in één keer de kinderbescherming van de dag. Oh. Dat we nog niet wisten dat die bestonden. Dat stond wat anders. Dus, ja, van pleegkinderen hebben we nog nooit gehuurd, dus dat wisten we ook niet. Dus het ging voor ons een ganse andere wereld open. Maar ja, toen vroegen ze dan voor een kindje op vakantie. En ze hadden het maar over een jongske. Nou ja, maar toen dat jongske kwam er een jong van 12 jaar. Oh. En die jongske, dus dat was wel wat anders. Maar toen hebben we een jaar op vakantie gehad. Ja. Maar toen wou je niet meer weg. Dan wou je per se bij ons wonen. En toen, daarna zijn we pleegelders geworden. En ja, daar gaan we dadelijk even, want je hebt er niet één groot gebracht, hoor. Dat zien we er ook meer. Ja. Dus ja, jij hebt het gekregen omdat je enorme verdiensten hebt voor dat je kinderen mooi in jouw huis, in jouw familie hebt verwelkomd en die nog steeds zien. Jan, waarom heb jij een lintje? Voor welke verdiensten heb jij een lintje gekregen? Ja, ik heb er regelmatig wat vrijwilligerswerk mogen doen. Dat doe jij nog wel eens, waar? Ja, en ik beschouw dat inderdaad als mogen doen. Kijk, wat zonder vrijwilligers zag de samenleving van Venray toch echt anders uit. En niet alleen de samenleving van Venray, de hele samenleving in heel Nederland zonder vrijwilligers was er heel veel niet mogelijk. En daar praat ik over het voetballen, over een vastlandvereniging. Maar geen enkele vereniging kan bestaan zonder de hulp en zonder de kaarttrekkerij van een vrijwilliger. En nou ja, goed, dat is onze koning misschien niet helemaal voorbij gegaan. Daar zullen mensen zich heel erg druk over hebben gemaakt mee die geweldige onderscheiding op te mogen spelden. Maar ja, goed, wat mijn buurvrouw nou vertelt, ja, dat is gewoon, dat is puur, dat is echt vanuit het hart gegrepen. En dan denk ik van ja, daar kun je ook geen speltje voor verzinnen. Want je doet wat je hart toe ingeeft. En of dat nou vrijwillig is als vrijwilliger van een vereniging, of wat mevrouw hier gedaan heeft, het opvangen van kinderen, ja, petje af. En ja, daar nogmaals, je start zoiets niet vanuit het oogpunt, vertrekpunt. Ja, dan moet ik zoveel jaar volhouden, ja, dan krijg je misschien ooit een keer een onderscheiding. Nee, dat doet hem nou hard, of je doet dat niet. En dat heb ik jullie gedaan. En dat, ik mag hopen dat alles wat ik ooit als vrijwilliger heb gedaan, heb mogen doen. En misschien nog wel doe. Ja, dat doe ik omdat ik dat voel. Omdat ik dat mag doen en omdat ik dat wil doen. En ja, dat ik er andere mensen mee kan helpen, is dat prima. Maar dat is, nogmaals, er is geen enkele onderscheiding aangebonden. En dat moet ook niet zo zien, vind ik. Nee, dat klopt. Nee, en het is mooi dat die waardering er voor jullie is. Nou. Ja, Mintje, jij zet gisteren aan de telefoon tegen mij, zei jij van, nou ja, we zien begonnen met één klutje in de vakantie. Ja. En uiteindelijk, hoeveel kinderen had jullie? Want jij hebt dat natuurlijk niet alleen gedaan, met oom Martin had dat samen gedaan, maar hoeveel van die kinderen hadden jullie in huis gehad? 6. 6 kinderen. En die 6 hebben we allemaal een hele fijne toekomst gegeven. Door gaat dat ook umbaar. Ja. En ik vroeg dat gisteren ook aan nou. Ik ken pleegzorg ook een beetje. Ik kom er op mijn werk wel eens mee te maken. Maar hadden nog steeds contact met de kinderen? Want meestal zien ze als ze 18 zien, dan gaan ze het huis uit. Met allemaal, met alle kleinkinderen, met alles. Ja, al 2 zijn er inmiddels overleden van de 6. Maar met alle 4 wel.
En die wonen ook nog mooi bij jou Ja. in de buurt, zou ik maar Ja, zeggen? 3. 1 in Oerlo, 1 in Horst en 1 in Venlo. Dat is nog niet zoiets voor Kastelen Nee, dan? hè? en de ene van de kinderen woont in de Filipijnen. Daar is alleen maar telefonisch contact. Oké, maar dat is wel een beetje wiet. Dat is een beetje ver. Hè? En de kleinkinderen? Ja, die zitten ook allemaal in de buurt. Dus, En die komen nog ger naar oma toe? Ja, echt wel. Dus, Want oma maakt iets heel lekkers, heb ik gehoord. Altijd. Daar willen ze nog ger voor terugkomen. Klopt dat? Ja, ja, voor aardjes komen ze keer terug. Ja. Voor aardjes komen ze nog ger naar oma toe. Ja. Hey, en wie was de burgemeester bij jou die de onderscheiding kwam overhandigen? De VES. Ja, burgemeester Ves. En ja, die was eigenlijk heel bekend, want er was één karakteristiek ding aan zijn gezicht. Daar kon we hem altijd aan herkennen, want hij had een hele mooie grote snor. Wa? Ja, dat klopt, ja. En dat is al in 1991 Ja, was dat is geweest, toen is de director of is hij gestopt, is hij naar het zuiden gegaan. En toen is Jos Waals daarna gekomen. Ja, toen is Waals gekomen. En is er ook nog iets gedaan voor jou in Kastelen zelf toen je dat kreeg? Of is je alleen maar bij jou thuis geweest? Of, Nee, de fanfare is ook daar geweest. Die kwamen ook serenade brengen, dus... ja, en ja, dat is prachtig. En dat lintje, dat ligt ergens of dat hangt ergens? Of waar heb je dat... Nee, dat ligt heel mooi in de kast, in de duurske. Daar ligt het. En zuinig erop zien, Ja, maar heel zuinig. Ja, dat Mag ik, Jan, je kreeg een lintje, waar, heb ik begrepen. Maar je kreeg er nog meer bij, waar? Iets wat je altijd op mag, of zoiets dergelijks? Ja, je kreeg een soort van draagspeltje zit erbij, wat ik af en toe ook wel eens op mijn APK-pak mag dragen. En een oorkonde zit erbij. Zit mooi verpakt in een blauw doosje en dat staat bij Joost mooi in de kast. Ja. Ja, en jullie als gedecoreerde, hiet dat met een deftig woord, zien jullie ook wel eens bij dat gedecoreerde festijn hier, 's middags met Koningsdag? Er komen ook alt-gedecoreerde er terug. Zie je er ook wel eens geweest? Ik ben er nog altijd geweest, behalve ene keer ben ik hier in Venray tegen een bierton aangevallen. Dus heb ik het hele gezicht kapot gevallen. Ja. Oh, en toen op weg hier naartoe? Ja, want de chauffeur, die mij net gehaald heeft, hij wist het nog. Zie je dat zit? Ik zeg, ja, ik toen zie je hier naartoe gekomen, toen zie je gevallen, gestruikeld en toen... Ja, het hele gezicht kapot gevallen. Och, god. Maar voor de rest zie je er ieder jaar bij? Ja, anders ben je er nog ieder jaar geweest, ja. En jij, Jan, jij ziet er ook ieder jaar Ja, bij? nee, inderdaad. Het is tegen een bierton aangevallen, maar ik ben wel eens in een bierton gevallen. Maar ja, goed, dat had dan andere consequenties. Ja. Maar ik ben er sinds al die jaren dat ik het heb met het mogen maken. Vorig jaar dan niet, maar ben ik er nog wel een keer geweest, ja. Nou, top. Ja. En de Koningsdag, als je die kijkt nog vroeger, toen je nog een jong mechje waard. Hoe zag de Koningsdag er toen? Of ja, toen niet het nog Koninginnedag, hè, want we hadden de laatste jaren alleen maar Koninginnen gehad. En ik ben ook nog steeds dat ik mee moet... Ja, dan verrot ik mij wel eens. Dan zeg ik de Koninginnedag, want dan zien we al jaren opgegroeid. Maar hoe zag de Koninginnedag er vroeger uit? Ik zou je het ook niet kunnen vertellen, want dat weet ik niet of dat toen al wat was. Wie had dat niet gevierd? Nee, volgens mij niet. Vroeger niet. En bij jou, Jan, toen geen klim en een keer Ja, vet ik weet nog wel ik heb op de Dr. Poelschool gezeten, hier op een lange weg. En daar deden we de fiets versieren. En dan hadden de prijs voor de mooist versierde fiets. En dan deden van die waskniepers aan de spaken maken en dan ratelen dat was. Nou, dat was eigenlijk een beetje mijn Koninginnendag, wat ik me eigenlijk ervan kan herinneren in de allereerste jaren. Ja, want eigenlijk zie je ook wel een hele grote transformatie in de Koninginnedag. Vroeger waren het veel zaklopen, spelletjes, weet je wel, zeskampachtige spelletjes. Maar tegenwoordig hebben we hier het hele plein vol met muziek en optredens van kinderen, waar de opa's en de oma's en iedereen mooi kan kijken, denk ik. Ik denk dat je er ook wel eens een keer ziet geweest, of niet? Ja, maar toen ik daar zo gevallen ben, zo het hele plein vol. Door. Och, god. Maar gelukkig niks aan overgehouden, hoor. Ja, Nee. toen alleen wat hechtingen. Ja, wat hecht, ja, maar die zien er goed uit. Maar goed, ze zien er goed verzorgd en het is goed komend jaar, nou zie je er toch wel mooi bij geweest. Waar. Ja, dat wel. Ja. Mientje, ik was gisteren met hing ik aan de telefoon en toen dacht ik, en ik mag dat nooit aan een dame vragen, maar ik had toch een kwieke vrouw aan de telefoon en toen vroeg ik me af, hoe oud zou je die zien? En toen wou ik dat toch eventjes weten. Mogen wij weten hoe oud Ja, dat je dat ziet? was 87. 87 en vol in het leven nog, want je gaat nog overal nog wel naartoe zelfs, hoor. Je ziet zeer mobiel nog, hoor. Ja, wat de auto betreft wel, ja. Alleen het lopen, maar dat is minder.
Maar je gaat nog wel overal flink naartoe en je probeert nog overal zoveel mogelijk mee te maken. Ja, wat de kinderen betreft wel, hè. Ja, je ziet niet een type wat thuis zit, waar? Nee. Nou, dan zie je geen niet veel anders als dat mens tegenover jou, want dan ken ik dan ook een beetje. Maar dan zit ook niet druk thuis. Of wel? Nee. Thuis zien en in bed liggen, zeggen mij, in bed gaan de meeste mensen dood. En dat is volgens mij ook wel zo. Nou ja, inderdaad, thuis zien. Ja, thuis achter de geraniums, daar ga ik mij niet raap vinden. Ik probeer buiten mijn werk, buiten het bedrijf wat ik heb, samen met mijn kinderen en de kleinkinderen toch nog. Ja, goed, de APK, een klein beetje verenigingsleven zit er nog wel steeds in mee. Dus nee, ik probeer nog wel altijd samen met die kaart te trekken. Ja, en dan zien jullie, nou hebben we coronatijd nou, hè? Dat is toch een beetje een andere manier. In de hele maatschappij, iedereen zit anders nou te doen als dat normaal is. Heeft dat vooral ook nog consequenties? Ja, natuurlijk, heel veel, want je kunt toch nergens meer naartoe. Je mag niet veel meer. Kinderen kwamen veel minder, dus alles een beetje op afstand. Dus het is echt wel heel zwaar geweest. Ja, ook persoonlijk, maar ik denk ook voor verenigingen denk ik dat dit ook een kwalijke zaak is, of niet, Jan? Ja, inderdaad. Goed, je weet dat ik al jarenlang meer de kaarttrekker ben voor de vastelavond hier in Venray. En als je ziet wat de vastelavond in Venray afgelopen jaar betekent het, of ook maar kon betekenen door alle maatregelen. Ja, dat is natuurlijk niet waar het feest ooit en ik er door ontstaan is. Maar door alle maatregelen was het allemaal zeer beperkt. En nogmaals, ik ben ontzettend blij met mijn onderscheiding. Maar ik zou je nou inleveren als corona vandaag voorbij was. Alleen, dat is niet. We moeten met de hele situatie door. Alleen ik hoop wel dat we de langste tijd van dit negatieve verhaal toch achter ons kunnen laten. En dat we met z'n allen, en met name vooral ook voor kleinkinderen, maar voor iedereen, voor elke vereniging, voor wie dan ook, dat wij vooruit kunnen en dat we teruggaan naar het oude normaal, want daar is iedereen heel erg hard aan toe. Ja, dat denk ik ook wel, ja. En ik zie door iemand knikken aan de overkant, die is het er hartstikke met de eens. Ja, echt wel. Hey, dan heb ik een vraag. Heb jij ooit wel eens iemand van het Koninklijk Huis ontmoet? Een koningin of een koning of een prins of prinses? Nee, ontmoet niet. En Jan, had jij ooit iemand? Ja, ik heb ontmoet. Of ja, ontmoet ja, van ontmoet echt is live wel een gezien. heel erg groot woord. Ik weet nog wel dat de Schouwburg hier in Venray geopend is. En die is geopend door koningin Juliana. En ik zat toen op de Dr. Poelschool. En toen werden alle klassen vanuit alle lekkere scholen die weer uitgenodigd. Toen heb ik daar ooit als klein kind zitten met een rood-wit-blauwe vlekje staan te zwaaien. Neven de kant. En dat is eigenlijk mijn enigste herinnering die ik ooit met iemand van het Koninklijk Huis heb. En dat was koningin Juliana. Maar dat is al heel lang geleden. Ja, heel lang geleden. Hè? Ja. Wat blieft de tijd? Als je zo net die oude beelden, jullie hadden het misschien net een beetje niet helemaal metgekregen omdat jullie hier onderweg waren hier naartoe. Gij op de fiets en jij ziet vandaag trouwens in de klimaatneutrale auto van de gemeente Venray zie je opgehaald, ja, of niet? Geweldig, hè? Nou, dus de ik voelde mij net de koningin. De schoonste auto van Venray van de gemeente Venray weer opgehaald, waar? Ja. Prachtig. En jij wat hier gewoon lekker in het zonnetje op de En fiets. die had extra door de grote straat gereden. Dan heb ik ook nog eens de winkels gezien. Nou. Dus dat was toch helemaal super. Nou, dan gaat op terugweg maar mooi nog een reuntje maken, of niet? Ja. Ja, de koningin, ik zal het zeggen, ze kunnen zwaaien. Nou, dan ga je zwaaien dan mooi in de zijkant. Ja. Dan gaan we dat vragen. Of allemaal een mientje willen gaan zwaaien als ze dadelijk naar huis wordt gebracht. Naar Kaarselen toe. We hebben wel een kind gehad waar we 1 keer in het jaar naar die moeder moesten, op bezoek. En dat was in Nijmegen, helemaal daar achter de Roffer, achter dat voetbalstadion, daar was dat ergens. En als wij met dat kindje weer door de straat reden, dan stonden alle mensen buiten en die zwaaiden. Ja? Alleen omdat dat kindje dan weer een keer bij moeder was geweest. Nou, we worden er gewoon uitgeleid in die hele straat. Ja, want toen stond de pleegzorg nog echt in de kinderschoenen, waar? Toen jullie ermee begon. Ja, echt wel, ja. Dat was echt wel. Misschien ook wel leuk als je ooit een keer denkt, ik zou er iets in willen. Er zien nog steeds heel veel kinderen, weet ik, die echt wel een goede thuis of een goede plaats kunnen vinden. Dus misschien ook wel een mooi moment om er een keer aan te denken, om eens een keer iets voor de medemensen te doen. Ik weet niet of jullie, maar ik kreeg hier een enorme honger. Ruikten jullie ook een lekkere geur van het eten, of niet? Of ruikten jullie dat niet?
Dan kun je misschien als je de keukendeur achter open maakt, dan weet je ook weer ruiken, maar dan kunnen we het misschien goed. Kun je misschien wel bestellen, want dat kunt hier toch, of niet? Kijk even vlug achter me. Ja, ik denk dat de keuken hartstikke open is, dat we misschien toch nog wel iets metkrijgen. Dus we kunnen niet bestellen hier bij Hulsman. Ruikt hier enorm lekker. En dan zitten we hier als fijnproever. Ik vond het een geweldige eer, omdat jullie hier naar Tof wordt komen en dat jullie verhaal wat doen. En lieve mensen uit Venray, hier zitten 2 zeer trotse, gedecoreerde van een orde. En aan deze kant Mientje Kamps, dankjewel voor uw komst. En laat het heel goed gaan en hopelijk snel weer dat je met alle kleinkinderen en kinderen weer bij elkaar mag zien. Ja, dat is te hopen, hè. Dat weer snel mag komen en dat we ook nog vele jaren hier terug mogen zien. Dankjewel voor uw komst. We hebben 10 kleinkinderen, dus dat zien er heel veel. Die wilde Ger zien. Maar. Ja, natuurlijk. Dus, in ieder geval dankjewel voor de komst. Ja. Jan, ik zie jou denk ik nog wel eens een keer terug in het veld overal, want daar komen we elkaar toch de duk verdedigen. En, Dat is redelijk goed, ja. En ik mag wel hopen dat we dat dit jaar gewoon weer op de normale manier gaan doen. Als een meelid vanaf merken. Ja, dat zou mij ook heel erg fijn lieken. Nogmaals, dank jullie beiden heel voor de komst hier naartoe. En wij gaan door in ons programma. En daar schakelen wij over naar de andere kant. Want we moeten nog een derde quizronde. We hebben al 2 quizrondes gehad. En we gaan zo naar de derde ronde. Ik ga jullie verlaten, want ik wil aan die kant zien. Nogmaals, dankjewel. En hopelijk zien we elkaar op Koningsdag. Ja, hartstikke bedankt. Ja, ik heb het geweldig gevonden. Dus, geweldig, fijn. Het is echt heel, echt geen ook denk ik. Hè? Ja, zeker. Ja, geweldig. Ja, dat is heel fijn. Dank heel jullie. veel bedankt. Dank jullie wel voor jullie komst. Ja. Dan gaan we nu over naar Gerda, want die staat al helemaal klaar ervoor. Ja. Ik heb met enorme belangstelling geluisterd. Het was echt heel indrukwekkend. Ja, en wij gaan verder met de quizronde. En dat betekent dat u van ons eerste antwoorden gaat krijgen over de tweede ronde. En ondertussen is Leo ook gearriveerd. Ik ben er weer. Dus dat komt weer helemaal goed. We beginnen met vraag 13. En dat was de vraag, en dan moet ik even naar de vraag gaan kijken. Ja, welke voormalige koning is dit? En er was een beeld, een vraag in beeld en er stond een koning op. En was dat Willem van Oranje-Nassau, Willem I, Willem III of Willem II? En het goede antwoord, het hangt in het Rijksmuseum, nog steeds met zijn hermelijnen mantel, Willem de derde. Ja, Willem dat klopt. III. Willem III. Het volgende antwoord, dat is vraag 14. En dat was: in welke Oostenrijkse wintersportplaats gaat de koninklijke familie altijd skiën? En dat was natuurlijk het antwoord D, want dat is in Leg. Daar heeft ook dat drama met de prins plaatsgevonden toen, hè? Ja, zeker weten. Verschrikkelijk. Dat zal toch altijd wel even slikken zijn als ze daar weer naartoe gaan. Ja, dat lijkt me ook. Ja, het Wilhelmus, ons eigen volkslied. Het geuzenlied van vroeger, wat later gewaardeerd werd tot het heuse Nederlandse volkslied. Bestond uit 15 coupletten en de coupletten vormen samen, weet jij dat? Willem van Nassau. Willem Nassau, ja, dat is een Willem van Nassau is dat. En dat is oud-Hollands gespeld, Willem van Oranje. Ja. Trouwens ook een van de oudste volksliederen die er nog bestaan, hè? Ja, dat klopt. Ja. 15 coupletten was het trouwens antwoord D. Ja. In welke Limburgse plaats zou in 2020 de koninklijke familie de Koningsdag gaan vieren? Was dat A in Maastricht, B in Roermond, C in Weert of D in Vaals? Waar was dat? Ja, het was in de parel van het Zuiden, zeggen ze dan zelf. Hè? Maar ja, dat is de mening, denk ik. En het was niet op hoogte, het was in Maastricht. Het was in Maastricht. Ja, ik had ook een beetje verwacht dat ze dan dit jaar naar Maastricht zouden gaan. Ja, dat ze terug zouden komen. Hè? Nee, maar we gaan dan naar Eindhoven. En ik hoop niet dat ze ons vergeten zijn. Misschien als het helemaal groot mag. Of een brief naar Venray, voor Venray. Ja, dat even briefje uit Venray sturen. Ja, dat is ook wel heel leuk. Nou, vraag 17, die gaat de inzegening van het huwelijk van, heel lang geleden alweer, koningin Wilhelmina en prins Hendrik, van heel lang terug. En die inzegening vond plaats in de Sint-Jacobskerk in Den Haag. Ja, en dat was op 7 februari, houdt u vast, 1901. Moet je dus voorstellen. Dat is echt wel, dan hebben we het al over bijna weer 2 eeuwen geleden. Dus dat is ook wel heel lang. Ja, deze vraag is eigenlijk ook al een beetje voorbij gekomen vandaag. Hè. Prinses Maxima bezocht op dinsdag 9 juni 2009 Venray en ter ere van waarvan? Ja, en dat was natuurlijk vanwege het 15-jarig jubileum van de vrijwilligersorganisatie Homestart.
behaagde het onze majesteit om hier langs te komen. Hè? Ja. Ja. Maar dat werd gevierd in de Camphaan. Ja, dat werd. Dus Ja, dat was wel een dat was de beetje verrassing, ja, de verwarring, hè? ja, dat de klopt. Verwarring. Ja. Dan gaan we naar vraag 19. Ja. Hoe vaak heeft koningin Wilhelmina Venray bezocht? Ja, Paul Vermeer heeft er ook al een paar keer iets van gezegd. Hij heeft niet alles weggegeven, maar dat was maar liefst 2 keer. 2 keer in oktober 1925. En ze is nog een keer terug geweest net na de oorlog in 1947 in de zomermaand augustus. Ja, toen werd Koningsdag gevierd. Ja, Ja. die werd Toen is- uitgesteld en toen werd die Ja, gevierd. is hè? die gevierd, Ja, ja. een zeer speciale datum is dat. Ja, en gelegen. dan krijgen we de volgende vraag. Hè. Hoe vaak heeft koningin Beatrix Venray bezocht? A 2 keer, B 3 keer, C 1 keer of was dat D 4 keer? Ik weet niet hoe vaak, maar ik weet wel dat ze een favoriete maand had. Ja, dat klopt. Het was 2 keer. Het was in de maand. Oktober. Weet je ook de jaren? Moet ik gaan grapen? Nee, dat is flauw. Ik heb het hier opgeschreven. Ja. 1979 en 2012 was het. Kwam onze toenmalige koningin, was dat nog, Beatrix naar Venray. Dan gaan we naar vraag 21 en dan gaan we wat was de reden van het bezoek van prins Bernhard aan Venray? Ja, daar zat ook een foto bij, dus daar kon je al iets aan zien. Want er werd, ja, die is nu niet in beeld, maar er stond een foto met een lint. En nou ja, meestal is er dan al een kleine hint, wordt er dan weggegeven. En was dat bij de opening van Inalfa, de opening van de Schouwburg, of het binnenhalen van de order van het bouwen voor Britse luchtmacht, of de opening van de Renk Xerox. En die opening was van de Renk Xerox. Van de Renk Xerox, een van de grootste bedrijven die veel werkgelegenheid naar Venray heeft gebracht. En Venray ook redelijk heeft getransformeerd in de jaren. Ja, absoluut, absoluut. En nu staat er weinig, is daar meer van over als je langs de Zeese weg rijdt. Nee, er staan hele andere loodsen. Er staan hele andere gebouwen op dit moment. Heel groot. Ja. Vraag 23. Nou ja, dat is een vraag toen ik straks al zei. Hè, Maar 22 hebben we ook nog over. Oh, 22 gaan we Ja, eerst die in. moeten we eerst even doen. Want dat is die trouwdatum van Willem, Alexander en Maxima. Ja. Dat waren al die cijfertjes. Al die cijfertjes. En het A waren... 02022002 of B 20022002 C 27042003 of D 20022000. Ja, en ik weet het nog als de dag van gisteren, Ja. want daar was ik wel actief bij. Want toen hadden we hier nog echt wel leuke activiteiten hier ook nog in ons land. En dat was op 2 februari 2002. Dus 222 was dat. En dat was antwoord A. Ja, klopt. Dan gaan we naar het privéjacht van prinses Beatrix. Hoe heette dat? Hè? En we zeiden het dus straks al, er is al heel veel over te doen geweest, hè, over de centen die erin zitten. En dat was natuurlijk antwoord C, de groene draak. Ja, de groene draak, hè, het zeiljacht, het privéjacht van onze koninklijke familie. Hij is eigenlijk van Beatrix, hè, maar hij wordt ook veelvuldig gebruikt door de rest van de Ja, hij koninklijke wordt er familie. iedereen. Ja, nou, niet door iedereen, want ik ben er nog nooit op geweest. Nee, maar jij bent ook geen lid van het koninklijke huis, hè? Nee, dat is ook weer zo. Ja, ik weet ook niet of ik dat zou willen. hoor. Ik denk ook niet dat je het wilt. Ik voel me Venrayse hier- royalty is ook... Ja. Nee, laten we En dan hebben we nog vraag 24. Ja, die komt dadelijk voor 24. Wacht, sorry, die had ik nog niet. Ik dacht dat... Ja, die ben ik nou ook even aan het zoeken in al mijn... Kijk, op een In gegeven mijn moment... paparazzen, ik ben hem ook even kwijt. En dan ga ik even terug kijken of ik hem nog kan vinden. Als ik hem hier heb ik hem nog gevonden. Kijk. In welk jaar begon de Nederlandse monarchie? En dat is een Oh ja, stukje hier geschiedenisles. is die. Ja, Willem van Oranje die leefde natuurlijk echt een 100-jaartal eerder dan dat de monarchie gestart werd. Want toen hadden we het nog over regentschappen, prinschappen en dergelijke, en stadshouders. Pas in 1806 komt koning Willem I aan de macht hier in Nederland en start de officiële huidige monarchie zoals we die nu kennen in Nederland. We hadden natuurlijk wel stadhouders voor die tijd, maar vanaf 1806, antwoord B, is de Nederlandse monarchie gestart officieel en hebben we de huidige monarchie eraan te danken. Ja, dus dit was deel 2 van de quiz. Ja, dat is deel 2 van de Straks quiz. gaan we naar het laatste deel. Ja, daar Hè? gaan we, Spannend, dan gaan we nu spannend, meteen... spannend. Maar volgens mij gaan we zingen. Ja, wij niet. Maar gaan we toch niet aan de derde ronde eerst nog, want dat moeten we nog eerst even doen. We gaan eerst de derde ronde doen. Ja, Oké. we gaan de derde Ja. ronde doen. Oh, Want, blijf zitten dus. Blijf zitten. Ja, we blijven even zitten. Dus mensen, zet de laptops weer gewoon goed voor je neer. Luister goed, want we gaan naar de laatste 12 vragen, de derde ronde in de net even anders Oranje Comité Koningsquiz 2021. Zo. Ja, en dan gaan we met vraag 25 van start. En dat is de hoeveelste koningin, is Willem-Alexander eigenlijk?
Is dat A, de 8e? Is hij B, de 7e? Is hij C, de 10e? Of is hij de 5e, de 5e koning of koningin? Ja, dat is Ja, natuurlijk dat een, wordt even terugrekenen. Ja, dat wordt hè? eventjes goed. Dat is er wel eentje voor de oudere kijkers onder ons, want die moeten ver terug. Goed, dan gaan we naar vraag 26. En vraag 26 heeft weer te maken met het bezoek van de koninklijke familie aan Venray. Dus de vraag is bij 26, wie heeft als eerste uit de koninklijke familie Venray aangedaan? Dus wie als eerste uit de koninklijke familie Venray aangedaan? Is dat A, Juliana, B, Wilhelmina, C, Bernhard of D, Beatrix? Ja, en dan gaan wij door met vraag 27. En dan staat er, wat vindt er op Koningsdag jaarlijks plaats op het Schouwburg en Henseniusplein? En dan moeten we er wel bij zeggen, bij een normaal jaar, zonder corona. Ja, dus niet zoals het er nu is, want dit is niet representatief, hè? Nee, daarom. Nee, zoals het Nee, normaal zoals viert. het normaal is, als er niks aan de hand is. Dan is dat dan A, de oudbade voor de gedecoreerden. Is het de opening koningsspelen? Is het de kindermarkt? Of is het een koningsdrijf? Oeh, verrassend. Ja, eens kijken of ze dat weten, want het komt allemaal wel voor, maar is het maar waar? Maar waar is het? Maar Ja, waar dat is een het dan? lastige vraag. Ja. Trouwens, ja, we zitten nu die vraag te doen, dus kunnen we even tussendoor. Maar wie heeft deze vraag gemaakt eigenlijk? Zijn dat mensen die we daarvoor moeten bedanken? Want, Ja, dat zijn mensen van het Oranje-comité. Jacques en Rijn, Jacques Zwetsers en Rijn Wortelboer hebben samen de vraag gemaakt. Hebben er 60 vragen bij elkaar gezocht. Met allemaal boeken erbij. En daarvan zijn er 36 uitgekozen. Met RPA Enterprise hebben jullie toen de vragen uitgekozen en hebben jullie samen dat gedaan. Nou, Dus, fantastisch. ja, echt. Ja, dus hebben ze aardig wat werk aan besteed. Dus, Ja, klasse. het zijn leuke vragen. Dus nou, we gaan door met vraag 28. Dus vraag 28, en dat is een vraag. Welk staatshoofd vierde koning of koninginnedag niet op haar eigen verjaardag? Dus welk staatshoofd vierde koning of koninginnedag niet op haar eigen verjaardag? Was dat A, Wilhelmina? Was dat B, Beatrix? Was dat C, Emma? Of was dat D, Juliana? Dus welk staatshoofd vierde koning of koninginnedag niet op haar eigen verjaardag? Wilhelmina A, Beatrix B, Emma C of Juliana D? Dat was vraag 28. Ja, en dan gaan we naar vraag 29. Op welke locatie was vroeger het défilé op Koninginnedag? Was dat A in Amsterdam? Was dat B in Baren? Was dat C in Leiden? Of was dat D in Soestdijk? En ik weet toch wel dat het dan die tuin vol stond met allemaal van die mensen met van die kleding aan uit Staphorst en weet ik veel. Ik ben er ook een keer geweest. Ben je een keer geweest? Ja, maar ik mocht niet bij ons in het dorp, ik kom uit Vierlingsbeek en ik mocht werden uitgenodigd en ik kon natuurlijk niet alleen thuis blijven. Ik mocht dus niet daarbij, maar ik mocht wel op de achtergrond gaan staan. Ik kan me de tuin nog herinneren. Het was zeer indrukwekkend. Met die rhododendrons aan de zijkant. Ja, met de mooie ronde cirkel voorin waar je omheen moest en statig Juliana en Bernhard op de trappen. Ja, mooi om te zien. Ik weet het dat ik dacht misschien geeft niet te veel weg. Dat het Wim Kan was die zei op een gegeven moment van bij Soestdijk van nee, dat vertel ik straks. Nee, want vertel ik straks. Ja, we gaan verder. Vraag 30. Dat was een kleine hint voor de oplettende kijker. Ja. Vraag 30. Wat werd er in 2013 voor het eerst gehouden op alle basisscholen? Dus wat werd er in 2013 voor het eerst gehouden op alle basisscholen? Waren dat A, de Koningsspelen, B, het Nationaal Schoolontbijt, C, zongen we het in Wilhelmus, of D, is dat de Paralympische Sportdag? Dus wat werd er in 2013 voor het eerst gehouden op alle basisscholen in heel Nederland? Dan gaan we naar vraag 31. En dat is gewoon echt toch wel een nadenkertje. Dan weet je het vast wel. Welke dag is uitgesloten als viering van Koningsdag? Is dat een zaterdag? Is dat een woensdag? Was dat op zondag? Of wordt er helemaal geen dag uitgesloten van Koningsdag? Als je even nadenkt, denk ik dat dit niet zo'n hele moeilijke zou moeten zijn. Nee, dat denk ik dat het wel... de volgende is wel wat lastiger. Ja. Wie is de vierde persoon, vraag 32, wie is de vierde persoon in de lijn van troonopvolging?
Dus wie is de vierde in de lijn van troonopvolging als Willem-Alexander, we hopen het niet natuurlijk, om een of andere reden uit zou vallen? Dan is dat A. Ariane, B. Constantijn, C. Maxima of D. Bernhard junior. Maar dan moet hij zijn Zandvoortbaan opzeggen, denk ik, bij het circuit. Dat denk ik ook wel, want dan krijg je druk, ja. Dus wie is de vierde persoon in de lijn van troonopvolging? Is dat A. Ariane, B. Constantijn, C. Maxima of D. Bernhard junior? Ja, vraag 33 is ook in het programma al een keer voorbij gekomen. Ja. Hoe noemen we het uitreiken van de koninklijke onderscheidingen in de volksmond? Is dat A. de lintjesregen, B. de ridderorde, C. het decoratiestelsel of D. speldenprik? Oh. Nou, die zou moet kunnen. Moeten kunnen, denk ik. Dan gaan wij vlug door naar vraag 34. En ondertussen zie ik al wat mensen op de achtergrond klaarstaan, dus daar gaan we dadelijk mee beginnen. Vraag 34. Wat eindigde er in 1979 als traditie op Koningsdag? We hadden natuurlijk heel veel tradities, maar in 1979, en let ook op dat jaartal, want dat is natuurlijk wel belangrijk om de antwoord te kunnen weten, eindigde er in 1979 als traditie op Koningsdag. Was dat A. het défilé, B. het zaklopen, C. 51 kanonschoten in Den Haag of D. het concert op de Dam? We gaan het nog een keer herhalen, want ik merk dat het te lastig is. Wat eindigde in 1979 als traditie op Koningsdag? Was dat A. het défilé, B. het zaklopen, C. 51 kanonschoten in Den Haag of was dat D. het concert op de Dam? Ja. Dan gaan we naar vraag 35. En die gaat over de Elfstedentocht. Ja. God, dat is ook al lang geleden, Leon. Ja, het wordt niet meer zo koud, dachten we. Maar nou, afgelopen winter hadden we toch wel een kansje gehad, denk ik. Ja, het zat er tegenaan, maar toch nog niet. Maar ja. We kunnen er daar ook wel even over uitgebreid, want ik heb er nog wat achtergrondinformatie bij gevonden bij het antwoord. Dus misschien is dat wel leuk. Dus, welke achternaam gebruikte Willem-Alexander toen hij aan de Elfstedentocht deelnam? Deed hij dat met de naam Willem van Amsberg? Deed hij dat met de naam G.R. van Biesterveld? Of met C. W.A. van Buren? Of deed hij dat met het antwoord D. Willem van Oranje? Dus was het Willem van Amsberg, G.R. van Biesterveld, W.A. van Buren of Willem van Oranje? Ik weet wel dat hij een bijnaam had in die tijd. Ja, maar dat weet ik ook, ja. Ja, weet je nog? Ja, dat doen we straks. Dat doen we straks maar even. Uit de Roebrug, de jonge jaren van onze koning. We gaan naar de laatste vraag uit de quiz. En dan gaan we kijken straks naar de antwoorden. En dan gaan we kijken wie de winnaar is. Dan gaat Robert Paul aan het werk. En dan krijgen we Robert Paul de uitslagen straks. Ja, dus we gaan nu kijken naar de laatste vraag, 36 uit deze serie. Deze Venraysche school werd in 2017 verrast met een bezoek van het koningspaar. En dan tussen aanhalingstekens koningspaar. Dus welke Venraysche school werd in 2017 verrast door het bezoek van het koningspaar? Was dat A. Petersbandenschool? Was dat B. de Koningshof? C. de Kruutwis? Of D. de Focus? Dus welke Venraysche school werd in 2017 verrast met een bezoek van het, tussen aanhalingstekens, koningspaar? Petersbanden A, Koningshof B, Kruutwis C of Focus D? Gerda. Ja, dat was het hem. Dat waren ze. Straks krijgen we nog wel zullen we nog wel een keer de uitslagen van de laatste ronde oplezen. Ja, die lezen we zeker nog En daaraan sluiten we het. Gaan we bekendmaken wie de prijs heeft gewonnen. Er zijn er ook 3 mooie prijzen, worden ook bezorgd. Dus we gaan iets anders doen nu. Ja, we gaan naar een muzikale intermezzo. En niet zomaar een muzikale intermezzo. Nee, absoluut niet. Dat is de zanger van Venray. Ja, als wij het over Koningsdag hebben, over onze Venraysche royalty, dan zie ik hem daar al staan. Natuurlijk, zoals vertrouwd, in vol ornaat, prachtig gekleed en performer op en top, overal bekend, ver in de regio. En wij gaan genieten van een tweetal nummers, Fiesta en de Toreador. Mag ik een groot applaus, dames en heren, want hij staat hier, de enige echte Gert Jansen.
is dit houden van. Ik krijg de kriebelt als ik jou zie. Waar ik ook ben, zie jou in mijn fantasie. Al dat verlangen want voor vandaag. Wij tweetje samen, dat wil ik toch zo graag. Van de nacht maken wij een fiesta. Samen dansend op de volle maan. Met als lichtjes wel duizenden sterren. En ik druk jou niet tegen mij aan. Morgen vroeg zal de zon voor ons schijnen. En dan knipoogt die even naar jou. Zal de nacht als een droom weer verdwijnen. Maar die brengt mij weer terug bij jou. Ole, ole, ha. Ole, oh, ha. Ole, ole, ha. Er is de liefde, wat ik bedoel. Als ik jou zie, geeft me dat zo'n raar gevoel. Jij bent de mooiste, jij bent het waard. Dat ik mijn dromen voor jou heb opgespaard. Al dat verlangen beantwoorden vandaag. Wij tweetjes samen, dat wil ik toch zo graag. Van de nacht maken wij een fiesta. Samen dansend op de volle maan. Met als lichtjes wel duizenden sterren. En ik druk jou dicht tegen mij aan. Morgen vroeg zal de zon voor ons schijnen. En dan knipoogt die even naar jou. Zal de nacht als een droom weer verdwijnen. Maar die brengt mij weer terug bij jou. Ole, ole, ah. Ole, oh, ah. Ole, ole, ah. Van de nacht maken wij een fiesta. Samen dansen bij de volle maan. Met als lichtjes wel duizenden sterren. En ik druk jou dicht tegen mij aan. Morgen vroeg zal de zon voor ons schijnen. En dan knipoogt die even naar jou. Zal de nacht als een droom weer verdwijnen. Maar die brengt mij weer terug bij jou. Ole, ole, ha. Ole, oh, ah. Ole, ole, ha. Hey! Dankjewel. Het tweede nummer, de Toreador natuurlijk. De Toreador stond in de arena. Dit was voor hem de laatste keer. Want telkens dacht hij aan Maria, zijn liefste signorita. Viva amor. Signorita, dit is het momento en het crescendo. Want door de zon verblind hoor ik op de wind. Signorita, dit is het momento en het finalizado. Dit is dan voorgoed voorbij en jij wordt van mij. De signorita smeekt de risando. Oh, madre mio,
spaar mijn toonje maar in de arena schreeuwt het publiek, viva bravo, El Toreador. Signorita, dit is het momento en het crescendo. Want door de zon verblind hoor ik op de wind. Oh signorita, dit is het momento en het finalizado. Het is dan voorgoed voorbij en jij wordt van mij. De spanning steeg daar op de tribune. El Toro had zijn kracht bewaard. Maar net op tijd gilde Maria haar toreador. Die werd gespaard. Signorita, dit is het momento en het crescendo. Want door de zon verblind hoor ik op de wind. Oh signorita, dit is het momento en het finalizado. Het is dan voorgoed voorbij en jij hoort van mij. Word jij voorgoed van mij. Dankjewel, dankjewel. Ja, we zitten hier nog te... ik denk even de microfoon even aan de kant. Gert, zou je even hier willen komen? Dan willen we gaan... Ja, nee, je kunt hier gewoon komen zitten, want we hebben hier nog een microfoon voor klaarstaan. Welkom aan tafel. Ik dank jullie wel. Zeer kleurrijke verschijning wederom. Ja, dat hoort zo, hè. Ja, hoe is het met je? Nou ja, hoe is het met me? Een beetje vreemd, hè? Ja, hè? Jullie kennen me een beetje, maar dat is voor jullie idem, hè? Ja. Dat is voor jullie idem. Die Dit is corona, ontzettend hè? jammer. Die corona. Ja, ik zag vanmorgen de ceremonie dan van onze koning en nou, daar zat ik bijna bij te janken. Hoe triest en kaal en koud het eigenlijk is. Ja, Hè? ja. Helemaal geen intermenselijk contact, gewoon, het is allemaal Nee, mag via niet, hè? media. Allemaal afstand. Ja, het mag allemaal niet. Het is ook niet des koninklijk huis hier bij ons natuurlijk. Hè. Wij hebben natuurlijk een koninklijk huis dat wel dicht bij het volk staat. Wat heel tastbaar is Ja, gewoon. ja, en dat is ook moet de ik- sterkte van ons koninklijk huis. Ja. En hoe is het met de zanger Gert Jansen? Want die heeft natuurlijk ook een magere zanger Gert periode Jansen was achter de rug. natuurlijk heel erg mager. Hè? Dat is helemaal niets. Nee. Dus daarom vroeg ik me ook af van hoe zou dat gaan? Want je oefent natuurlijk in rato ook veel minder, omdat je niet op hoeft te treden. Hè? Dus nou zijn dit wel nummers die ik wel eens vaker gebruikt heb, dus die ken ik wel zo'n beetje. Maar het is vreemd. Hey, en dan denk ik, weet je, we kennen elkaar al een redelijke tijd. Er komt een geweldig evenement aan binnenkort in Nederland. Is het eindelijk een keer in Nederland, een songfestival? En dan kun je er niet bij zijn. Nee. Of mag je er wel bij zijn? Niet dat ik weet. Nee, ik weet niet of je er mogen toch wat bezoekers toegestaan worden. Dat- En ik weet dat jij er Ja, best wel een fan van bent, toch? Ja, ik ben er een fan van, maar niet zo dat ik dan naar zo'n Nee? concert zou gaan. Nee, dat niet. Nee, ik zal het dan wel deelwijze zien op televisie of zo, die voorrondes. Maar dat ik er echt naar zo'n concert ga, Nee, dat is niet? Nee. Dan gaan we liever naar Spanje. Spanje ook Ibiza. niet meer. Ook niet meer. Nee? Waar gaan we tegenwoordig heen? Ja, dan ben ik ook Vakantie heel is benieuwd. over Amsterdam. Ja, is het Amsterdam? Gewoon Ja. elke maand lekker een lang weekendje in Amsterdam in plaats van vakanties in Spanje. Niet dat naar is gewoon Sitges of zo. gemakkelijker. Nee, dat is dus helemaal voorbij in Spanje. Gewoon Ja, lekker- Als corona voorbij is, ga je dan weer terug? Naar Of zeg Amsterdam. je nou van Amsterdam bevalt me goed? Amsterdam of Scheveningen vind ik prima. Niet moeilijk. Hoeft hoor. niet meer zo ver Dus ik ben weg. natuurlijk ook niet meer de jongste, hè? Mijn oude zak Ah. aan het worden. Nou, kom maar, ik heb Ger. nog energie genoeg Nee, daar, niet nee, meer Ik van. wou net zeggen. Maar ik ga dan Eeuwige meer voor jeugd. de easygoing way. Weet je, Ja, ja. lekker gemakkelijk met de trein naar Amsterdam of naar Scheveningen. Heerlijk daar gewoon. En, Eten, lekker drinken, luxe hotelletjes. Lekker zitten, gewoon lekker genieten. En Gewoon hoe ziet
de toekomst er voor jou uit in de zin van het optredens? Want ik denk wel dat er wat aan zit te komen, denk ik. Bij jou ook wel, denk ik. Of, valt het Jawel, mee? maar er stonden nog optredens tot en met juni. Ja, in september ook nog wel, maar in juni tot en met juni, er stonden verschillende optredens, dat is allemaal gecanceld. En niemand durft het aan. Nee. Niemand durft het aan, want dan krijg je toch dat van wel eens niet is wel eens niets en dan gaan ze geen feest op organiseren. Hè. Ja, dat is het vereist toch een heleboel voorbereiding, ook wat financiële kosten betreft. En dat wagen ze dan gewoon niet. Dan stellen ze het maar uit. Er zijn mensen bij die 3-4 keer uitgesteld hebben. Ja, dat klopt. Iedere keer hoopte. Zijn wij geluksvogels, Gert, dat wij het hier wel live mogen aanschouwen Ja, vandaag. dat hè? klopt. Ja, Wij zien het tenminste dat is nog. te Ja, lang dit is geleden. wel geweldig dat dit gedaan wordt, hè, voor de Venrijse mensen, absoluut. Ja, we moeten ook in deze tijden iets hebben. Ja, we Ja, moeten wel heeft wat goed doen. op. Hè. We Ja, moeten zeker, zeker. alles eruit halen wat erin zit. Hè. Dat absoluut, Uit ben het ik helemaal leven. met jullie. Zou een motto voor jou kunnen zijn, toch? Alles eruit, oh Ja, zeker. zeker, Dat hè. blijf ik doen tot de laatste dag van Ja. mijn leven. Zo is dat. Zo is Ik ga niet bij de pakken neerzitten. Ja, we gaan ook dadelijk nog een keer van je genieten straks. We gaan nog eerst even een kleine quizvragen doen. Oké. Ja, we zien jou dadelijk weer voorbij met nog een prachtige medley die er dadelijk aankomt. Daar gaan we het straks nog even Hoop over dat het hebben. gaat lukken. Nou, ik wens je heel veel goeds, Gert. En dank jullie wel. zorg dat je het goed blijft doen. En we zien je graag terug weer op een normale manier. En dat we elkaar gewoon kunnen huggen als we elkaar zien. En dat we Ja. niet op een afstandje een bumpje hoeven Ja, te doen. laten we dat Ja. hopen. Gaan Heel we veel dat succes zeker met jullie Ja. programma. En wij komen Dankjewel. elkaar wel tegen op straat als we aan het Zo- wandelen zijn. hè. Sowieso, Zo is zeker. dat, Zo hè. blijven we gezond, hè. Zo is dat. Dankjewel. Oké, tot zo. Hoi. Ja, Leon zei het al. Wij gaan weer verder met derde ronde uitslagen. En daarna Gaan we naar de uitslag. gaan we naar de uitslag. Dan weten we wie die prijzen gewonnen hebben. Ja, Eens even kijken. we waren bij vraag 25, Ja. Gerda. Daar zouden we moeten beginnen. Ja, en dat was best een lastige, hè? Want dat was de hoeveelste koning of koningin is Willem-Alexander eigenlijk. Ja. En de keus was uit de 8e, de 7e, de 10e of de 5e. Ja, en het bleek de 8e te zijn. Ja, dat klopt. En het rijtje is eigenlijk heel logisch, maar ook voor sommigen misschien wat anders dan ze hadden gedacht. We beginnen in 1806 met Willem I. Daarna, hoe logisch ook, Willem II. Daarna Willem III. Vanaf dat moment hebben we geen koningen meer, maar komen we in een reeks van koninginnen. We beginnen met Emma. Daarna krijgt Wilhelmina. En daarna haar dochter Juliana. En daarna Beatrix. En zo zijn we uitgekomen bij ons eigen Willem-Alexander. Ja. En Dus dat de is 8e. geen Willem de zoveelste, hè? Nee, hij heeft ook bewust gekozen om niet Willem de zesde Ja. of zoiets. Of Willem dat wou hij niet. Hij wou per se Willem-Alexander. Ik weet nog dat hij bij een interview zei, dat vond hij zo als van die koeien, weet je. Ja, weer een nummertje in de rij, Nummertje. En dat zei hij zelf, dat zag je eigenlijk niet zo Ja, zitten. en hij is ook echt een voorstander om het Koningshuis in een, dankjewel, Ja, in moderne een modern fase jasje. te Ja, zetten. ja, dat doet Ja. hij goed. Ja. Vraag 25 was dat. Dan gaan we naar vraag 26. En dat was, wie heeft als eerste de koninklijke familie aangedaan? En dat was A. Eva, Juliana, B. Wilhelmina, C. Bernhard of D. Beatrix. Ja, kan er maar eentje zijn, hè? Ja, dat was... Weet jij het? Ja, Wilhelmina. Ja, en weet je ook nog de datum, meneer? Weet je de datum niet precies, maar... ik dacht of 1925 of 1947. Nou, fantastisch geheugen hoor. Nee, ze was 2 keer hier in 1947 en in 25. En de eerste keer was natuurlijk oktober 1925. En we hadden de foto, die ligt hier toevallig niet bij, maar hij is straks wel in beeld gekomen met een prachtige, statige bontjas. Ja. Stond ze hier voor een prachtig mooi podium gebouwd. Ja. En, kwam allemaal ze hier die kindertjes ervoor. Ja, klopt. Ja. Nou, jij vraagt 27. Laat eens horen. Nou ja, wat vindt er op Koningsdag jaarlijks plaats op het Schouwburg/Henseniusplein? En daar kon je kiezen tussen de obade van de gedecoreerde. En wat is de obade van de gedecoreerde? Wat is dat? Want dat kun je misschien wel uitleggen. Want het zijn allemaal dingen die plaatsvinden. Ja, dat is de Koninklijke Harmonie Euterpe. Die komt altijd na de ontvangst van de gedecoreerde op Koningsdag. Komen voorheen was dat aan de trappen bij het gemeentehuis. Nu is dat bij de trappen bij de Schouwburg of binnen. Dat ligt dan het weer. En die komen daar een aubade brengen. En dat is het Wilhelmus, Langs als Leven en Rooi Durp in de Peel. Nou. Maar dat is alleen maar daar. Dat is niet voor iedereen toegankelijk, hè? Dat is... Ja, het is buiten. Het is wel Is wel buiten. buiten? Het is wel buiten, maar ik bedoel, het is niet op het Henseniusplein. Nee, oké. Dus die afstand niet goed. Oké. Nee, nou dan de openings van de Koningsspelen. Ja, die zit altijd bij de scholen, hè? Die maar die is ook nooit op Die is Koningsdag. nooit op Koningsdag, hè? Dus Nee. de Koningsspelen zijn nooit op Koningsdag. Nee. We zijn altijd in de week voor Koningsdag vindt die plaats. Afgelopen week waren ze op vrijdag bij de basisscholen. Ja. En dan ga ik naar iets nieuws. D, ik ken het nog niet. De Koningsdrive.
Hey, jij wel? Nee, ik had er nog nooit van ervan gehoord. Misschien wel een leuk idee voor Het is mensen wel met een een idee. oldtimertocht Ja, die dat ja. Koningsdag gaan doen. Ja, Dus ja, blijft er maar- zeker in deze tijd. Ja, zeker met Ja. 1,5 meter samenleving. Ja. Maar er blijft er één antwoord over. En dat is de kindermarkt. En die blijft natuurlijk. Dat blijft Venray zeggen. Kunnen we dat afspreken dat het voor altijd blijft? Ik ben er wel voorstander van, moet ik eerlijk Zo zeggen. traditioneel leuk. Ja, het is zo traditioneel. En het is wel zo, hè, wat mensen vaak zeggen tegenwoordig, ja, maar het is niet meer het mooie speelgoed van vroeger. Maar ik heb meer iets van, ja, maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat kinderen daar zitten en trots zijn dat ze een potlood voor een dubbeltje verkopen. En samen zijn. En een beetje dat ondernemerschap. Het gezamenlijke, ja, dat is ook prachtig. geweldig. Ja, dan gaan we naar vraag 28. Ja, welk staatshoofd vierde Koninginnedag niet op haar eigen verjaardag? Ja, en ja, er was van tevoren, want Mientje Kamp zei het al, vroeger was er ook niet echt een Koninginnedag. Dat is eigenlijk pas gekomen bij koningin Juliana, die ook in prachtige tijd jarig was. Weet je nog wanneer ze jarig was? Ja, van eind januari. Nee, koningin Juliana was in 30 april. Oh ja, die was 30 april en toen kwam Beatrix. En dat was het probleem, En want dat die was was op het. 31 januari Ja. jarig. En toen hadden ze natuurlijk wel een probleempje, want zo warm was het in die tijd Nee. nog niet in de winter. En toen ging dat niet. Dus de enige koningin die Koninginnedag niet op haar dag vierde, dat deed ze overigens als eerste geste aan haar moeder Ja, toen ze koningin werd. Ja, dat deed ze ook inderdaad toen ze de eten afgelegd heeft in de Grote Kerk. Heeft ze toen de tijd aangegeven dat dat als waardering voor haar moeder Koninginnedag bleef op de verjaardag van haar Ja, moeder. weet jij nog dat Juliana toen zo geëmotioneerd, gehuild, huilend reageerde? Ja, die vond dat helemaal geweldig. Ja, maar ze wist het al van tevoren. Wat Tuurlijk. een actrice, hè? Ja, Fantastisch, fantastisch. hè? Ook leuk om mee Ja. te maken. Had zo de politiek ingekund. Ja, daar zat wel dat herinner ik me niet. Dat herinner ik me niet. Vraag 29, Ja, Gerda. op welke locatie was vroeger het défilé op Koninginnedag? En dan was dat Amsterdam, Baren, Leiden of Soestdijk. En dat was natuurlijk Soestdijk. Ja. En op een gegeven moment was er... volgens mij hebben we dat straks toch ergens Ja, we komen nog een keer terug. Komen we nog een keer terug. Doen we straks. Vraag 30. Ja, wat werd er in 2013 voor het eerst gehouden op alle basisscholen? Nou, dat was zeker niet de Paralympische Sportdag. En Nee. dat was ook niet het Wilhelmus zingen. Nee, Want, dat had het CDA misschien wel gewild, Ja, maar dat deed ze niet. Ja, en de SGP ook, geloof ik. Ja, Die vonden het ook SGP heel ook, belangrijk. ja, ja. Maar ik denk dat de jeugd bijna het Wilhelmus niet meer zo goed kent. Maar Nee, goed, we moeten weer wat jammer. winnen. Dan gaat dat vanzelf. Nationaal schoolontbijt is daar ook niet bij Nee, betrokken. dat is bijna altijd rond de herfstvakantie. Ja, en de koningsspeler, er wordt wel een ontbijt gedaan soms voor. De koningsspeler was toen bij de koning zelf, maar dat is geen standaard iets wat in het is opgenomen. Nee, het is meestal ze dansen, ze hebben een openingsact en ze doen spelletjes en dat soort zaken. Het is gewoon een leuke dag op school. Alle kindertjes hebben iets oranjes aan en dat is één groot En kleurig weet je nog feest. ter ere waarvan de koningsspelen waren? Was dat toen Was die kroning toch of niet? was de koning volgens kroning, mij, hè? is die in stand geroepen. Ja, volgens mij ook. Ja. Welke dag is uitgesloten als viering van Koningsdag? En is dat A, de zaterdag, is dat B, de woensdag, is dat C, de zondag of is dat D, is er geen dag uitgesloten? Ja, er is er één uitgesloten. Ja, luister, we hebben een christelijk koningshuis. Ja, en op 1 week voordat Juliana aftrad, heeft haar majesteit koningin Juliana vernomen om te zorgen dat het Koningsdag voor altijd vanaf dat moment op 30 april plaatsvindt. Dus daarom wist ze dat al. Alleen die brief, dat stond in een brief. En iedereen wist dat al. En toen Beatrix zei, nou het gaat door, Koningsdag gaat altijd op 30 april. Wist dat al lang, was iedereen er al lang van bekend. Dus daarom waren de tranen ook mooi gespeeld. Ja. Maar op zondag vieren we geen nee, Koningsdag. zondag is daar zeker bij uitgesloten. Nou, dit is een hele lastige. Ja. Wie is de vierde persoon in de lijn van troonopvolging? En de troonopvolging gaat er dus over. Stel, we hopen het niet, onze koning zou ons ontvallen op de een of andere manier. Wie gaat hem dan opvolgen? En wie is dan de vierde in de lijn? Nou, jij weet hoe het rijtje in elkaar zit? Nee, niet helemaal. Ik wel, Dus ik laat weet het het. aan jou Ik heb het over. even uitgezocht. Het begint met sowieso te kijken dat Amalia is de eerste opvolger Ja? in troonopvolging. Daarna Alexia en Ariane. Bij die vierde. Daar zit wel een maar aan. Dit kan alleen maar als ze 18 jaar en ouder zijn. Ja? Anders hebben we een regent. En dat kan de moeder zijn, dat kan Ik ook wou iemand zeggen, zijn, dat dat zou kan Maxima iemand zijn. kunnen zijn. En degene die daarna komt is dan de volgende van zijn broers.
En er is er nog maar eentje Is er nog helaas. maar één, die er dat is Constantijn. Constantijn. En daarna komen de kinderen van Constantijn. En ja, maar dan gaan we al heel ver terug. Dus, Ja. maar hij is dus... Bernard Junior zal nooit aan de beurt komen. Nou, dan moet er iets heel ergs gebeurd Ja, zijn. ja. Dat laten we maar Ja. niet hopen. Maar Nee. de vierde is dus Constantijn. Constantijn. Ja. Dan gaan we naar, hoe noemen we het, uitreiken van de koninklijke onderscheidingen in de volksmond. Ja, en dat is natuurlijk geen speldeprik Nee. en dat is ook geen decoratiestelsel. Nou, een ridderorde die kun je daarbij krijgen, maar het is de lintjesregen, Ja. zo noemen we dat. Ja, die kun je krijgen, Ja. de lintjesregen. Ja. Ja. De enige regen waar je geen paraplu voor nodig hebt. Nee. Vraag 34. Wat eindigde in 1979 als traditie op Koningsdag? En we hadden het er net al over, hè? Ja, dat is natuurlijk het défilé. Ja. Ja, dat eindigde toen. En volgens Wim Kan, weet je ook waarom dat volgens Wim Kan eindigde toen? Nee. Omdat de rhododendrons weg waren gehaald en dan konden ze die koeken niet meer achter de rhododendrons gooien. Echt waar? Was het zo'n... Dat was, niet zo lekker koek. dat was de uitleg van Wim Kan toen de tijd in een programma. Kan, ja. Dus, nee, maar dat kwam gewoon omdat er toen een andere koningin kwam daarna. Ja, ze ging verhuizen, 80. hè? Ze ging naar Drakenstein, Beatrix. En ze ging niet op Soesdijk wonen, waar haar moeder... En ze wilde ook niet meer dat de mensen aan haar voorbij trokken. Zij trok voorbij aan de mensen. Zij wou dichter bij de mensen komen, hè? Ja, was ook een iets andere tijd. Ja, was een andere tijd. Was ook veel... Koningsdag was toen wel ter discussie in de jaren 80. Ja, Was dan... maar ik weet nog wel dat Willem-Alexander en zijn broers dan op de Soesdijk op die trappen zaten stiekjes te schieten naar de journalisten. Oh ja, dat En dan weet moest hij ik de stiekjes aan teruggeven en van zijn moeder zijn excuus aangebieden aan de journalisten. Ja, echt? En de Oh, dat- fotografen. dat weet ik ik zou dus het niet nooit meer doen. Welke achternaam gebruikte Willem-Alexander toen hij aan de Elfstedentocht deelnam? Is dat Willem van Amsbergen? Dat was de naam van zijn vader. Ja, of de graaf. Van De graaf van Biesterveld, W.A. van Buren of Willem van Oranje? Nou, welke was het, Leon? Ja, het was W.A. van Buren. En dat is een schuilnaam die regelmatig door leden van het Koninklijk Huis wordt gebruikt. En die Elfstedentocht, die was in 1986, Gerda. En hij deed nog mee. Weet je nog wat hij aan had? Dat was toen een grote schande, weet je dat nog? Nee. Hij had een jasje van Marlboro aan en een broek met Playboy of zoiets dergelijks. Of zo'n Playboy bunny erop. En hij kwam, hij was vanmorgen vroeg getrokken en ik kwam om 9:15 uitgeput. En dat weet ik wel. Bij zijn ouders viel hij in de Hij armen. viel echt in de armen van Klaus. Blijkbaar de eerste 160 kilometer had hij goed gedaan en de laatste 50 waren een hel. Daar heeft hij heel lang over gedaan. Maar hij heeft Maar wel daar worden gered. kleine jongetjes groot van, hè? Ja. Dan hebben we nog één vraag. Ja. En dat is, deze Venrijse school werd in 2017 verrast met het bezoek van het Koningspaar. Dat was een lookalike, hè? Ja, dat was een lookalike. En dat is? Ja, dat was de focus. Ja, dat waren... Koning Jip. Koning Jip en koningin Carla. Noortje. Nee, Carla. Noortje. Noortje? Oh, Noortje ik dacht- Verstegen. Oh, ik zag in beelden Ja. van dingen. Kim Swinkels en Noortje Verstegen, volgens Oké. mijn informatie, hoor. Wat Goed. zag er wel leuk uit. Ja, nou, we hebben een leuke quiz achter de rug. Dan bij een quiz horen ook winnaars natuurlijk. Ja. En ik wil jou de eer geven. Nou, dat komt Dit is maar de officiële uitslag door onze quizmaster Robert Paul van RPH Enterprises. Heeft deze uitslag. En dit zijn de winnaars. Aan jou de eer, Gerda. Oké, we hebben 3 winnaars. Dat zeiden we dus straks al. De prijzen worden ook thuis bezorgd. Dat zijn prijzen, dat zijn pakketjes en daar zit een bon in. En naarmate de prijs hoger is, zit er iets meer in het pakketje. Dus de derde prijs, die gaat, ik denk, naar een groep. Of Oké. iemand die een heel leuk naam bedacht heeft. Hoedje. Nou, Hoedje een heeft de applaus derde voor prijs. Hoedje. Wie het ook is. Dan gaan we naar nummertje 2. En dat is Richelle. En ik kan alleen niet zien, dat vind ik wel jammer, hoeveel punten ze hadden goed hadden. Weet ik ook niet, maar dat ik- weten we nog. Maar ik dat zie komt dat nog iemand wel. van het Oranje Comité, dat lijkt op de naam van de dochter van iemand van het Oranje Comité. Kan dat? Ja, en dan moet ik zeggen, die heeft de prijs helemaal niet gezien Nee, op die de heeft de vragen, vragen want ook die niet waren gezien. van ons. Nee, die waren hier bij ons. Die dus waren dat kan bij niet. ons. Maar dat zou wel heel toevallig Dat zijn zou als wel dat toevallig zijn. maar zo zijn. Maar in En ieder geval dan gefeliciteerd. hebben we de eerste prijs en dan mogen we roffelen. En dat is team Rood en Nout. Rood en Nout. Ja, rood. Rood plus Nout. Team Rood Nout. plus Nout. Ja. En die hebben de eerste prijs. En die hebben een pakketje te waarde van €50 gewonnen. En ik zei het al, het wordt thuisbezorgd. Dus we gaan die mensen heel hartelijk feliciteren. En iedereen hartstikke bedanken dat ze meegedaan hebben. Ja. En we gaan nog even wat meer doen voordat we naar de muziek gaan. Want we gaan even... Wat mensen bedanken. Maar mensen ik bedanken. heb mijn bedanklijstje ligt nog Ja. erachter. Dus ik ga even uit beeld, mensen, want dat moet dan even. Ja. Moet meer, hè?
En dan moet je met, ja, jij brengt het lijstje mee en dan... wij gaan zo nog even luisteren naar muziek van onze eigen Gert Jansen. Maar we gaan eerst even dit programma afsluiten, want het was een bijzondere dag. Het was net even anders als andere keren, moet ik zeggen. En we willen natuurlijk een aantal mensen bedanken, want aan dit programma werkte mee Van de Munkhof, Prins en Media, Hotelcafé Hulseman. En we moeten Rens echt bedanken voor zijn gastvrijheid. Oh, ik ga dat nog wel bestellen, denk ik. Want volgens mij is de keuken overtoer. Ja, ik ruik het hier overal. Ja, die zijn nog voor het ophalen. Het de klik gelekt. Ja, maar soms af en toe genieten mag. En we bedanken de gemeente Venray. We bedanken de heren van het beeld, licht en geluid, Anton Jeuken en Wim Wijnhoven. Ted Lensen, die de kleurplaten heeft ontworpen. Stees Crew voor het scherm. RPH Enterprise voor het opzetten en uitwerken van de Oranje Quiz. En extra dank natuurlijk aan Leon Aarts, die samen met mij het programma presenteerde. Ja, dankjewel. Heel graag gedaan. Maar ja, we moeten natuurlijk nog wat andere gasten ook bedanken, want zo'n programma, heel veel mensen werken daaraan mee. En het is mijn grote eer om mee te mogen doen. En hopelijk, het is de eerste en misschien wel de laatste keer, want ik hoop eigenlijk toch stiekem wel dat we het niet meer hoeven te doen, dat we volgend jaar gewoon weer naar buiten kunnen doen. Gewoon naar buiten. Maar we willen ook de gasten van vandaag heel hartelijk bedanken. Als eerste stad hier natuurlijk burgemeester Luc Wienans die hier was. Paul Vermeegeren, onze gemeentearchivaris met al zijn prachtige verhalen en foto's. We hadden hier 2 gasten, Jan Arts en Mientje Kamps, die hier hun onderscheiding kwamen laten zien en een leuk verhaal vertelden. De muzikale gasten waren natuurlijk No Way en Gert Jansen. De organisatie van deze prachtige dag, die dit allemaal zo goed voor elkaar heeft gekregen, het Oranje Comité, alle leden van het Oranje Comité, ik noem ze even toch bij naam, want ze hebben heel hard gewerkt. Gerry Peters, Annie Timmermans, Jacques Metzers, Harold Drent, Rijn Wortelboer en Karen Bruggeman. En dat mag best Wilma wel... de Roter. Sorry? Wilma de Roter. En Wilma de Roter ook nog. En natuurlijk onder leiding van de dirigent van dit gezelschap, Gerda Verstelten. En ik wil jullie allemaal hartelijk bedanken, want wij gaan zo dadelijk hier afsluiten. Maar dat doen we met een knaller, Gert. Ja, echt. We gaan eruit met knallen. We gaan knallen met onze enige echte Gert Jansen. En hij gaat ons verblijden, want over een maand is het zover. Dan is het Songfestival in Nederland. Dus wij gaan genieten en sluiten hier af. En wensen u een hele fijne Koningsdag. Heel veel plezier. Maak er wat moois van. Gaan om 4 uur nog even toosten met de koning? Ja. Want om 4 uur kunnen we nationale toast doen. Mensen, vergeet dat niet, dat is gezellig. Allemaal even op het terrasje, dingetje met dat oranje bittertje. Gersie kan lachen zo van, nou, dat gaan we zeker doen. Dus maak er nog een fijne Koningsdag verder van. En wij zeggen met heel veel plezier tot volgend jaar. En dan hopen we op een net even anders, maar gewoon zoals altijd. Doei, de doei. Songfestival met die Gert Jansen. Woe! Zet flink geluid. De inzet is nogal behoorlijk. Leven, liefde, ben op zoek naar Shangri-La. In een nacht van neon en de geur van schralen bier staat daar een kamerscherm van rijstpapier. De wereld is wat die man eigenlijk wil zien. In een jungle van beton voel je haast de liefde niet. Wie kan leven zonder liefde? Ben op zoek naar Shangri-La. Wie kan leven zonder liefde? Ben op zoek naar Shangri-La. Is het lang geleden dat mijn hartje riep met zijn ding, dingedong? Is het lang geleden in de zomerzon ging het bim bam bom.
Tikketak gingen uren, hoe lang zou het duren? Tikketak en dan bim bam bom. Tikketak, al die nachten bleef ik op je wachten. Tikketik en dan bim bam bom. De tijd was om. In de malle molen van het leven draai je allemaal je eigen rondje mee. De molen draait ook zonder jou, je paard blijft nooit lang leeg. Dus kom draai met die malle molen mee. Bij die malle molen van het leven staat iedereen te wachten in een rij. Wachten tot je mee mag doen, het duurt misschien wel even, maar voor iedereen is er een paardje bij. In de malle molen van het leven draai je allemaal je eigen rondje mee. De molen draait ook zonder jou, je paard blijft nooit lang leeg. Dus kom draai met die malle molen mee. Waar in de wereld je ook bent, je denkt terug aan dat moment en weet niet waar je het van kent. Maar opeens herinner je je weer, er was een eindeloze sfeer en die is er telkens weer. In Amsterdam, Amsterdam, de stad waar alles kan. Amsterdam, Amsterdam, iedereen die weet ervan. Amsterdam, Amsterdam, de stad waar alles kan. Amsterdam, Amsterdam, iedereen die weet ervan. Zelfs de allerduurste auto kan niet zwemmen. En als het nat is, heeft hij moeite om te remmen. Daarom is er met het asfalt iets gedaan, waardoor er nooit een druppel water op blijft staan. Wij weten allemaal dat goochelaars bedriegen en dat geen mens waar ook ter wereld zelf kan vliegen. De ware reden dat het vliegtuig nu bestaat ligt in het feit dat zweven niet vanzelf gaat. We bouwen huizen om elkaar te weerstaan en maken schepen om in elke storm te varen. Er wordt gesleuteld aan een land die nooit kapot zal gaan. Het wil alleen nog niet zo lukken om de vrede te bewaren. Te bewaren. En van links en naar rechts, en van links en naar rechts. Hij zat zo woordenvol muziek, hij zong van groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek, de troubadour. Voor ridders in de hoge zaal zong hij stoere sterke taal. Een lang en bloederig verhaal, de troubadour. Maar ook het werkvolk uit de schuur
zong hij een lied vol avontuur. Luifelt bij het nachtelijk uur, de troubadour, de troubadour. En in de herberg van de stad zong hij een drinklied op het nat. Voor hen die staan kon en die zat, de troubadour, de troubadour. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben op zoek naar Shangri-La. Hoi! Dankjewel, dankjewel.